zitten in 1989. Toen zijn we verhuisd van het audiocentrum naar... Ik vind het ook leuk. Ja, want ik ging mee, maar ik zat ergens anders. Ja. Ik zat elke avond, vrijdagavond aan de radio geluisterd, hoor. Dat was ik, ja. Bedankt toch. Met mij nog maar een wat andere... Heb jij wel eens gebeld of een brief gestuurd? Nee, dat durfde ik niet. Nee. Oh, maar... Oké. Maar dat geen enkele manier ook niet bij een live-uitzending kijken? Of dat heb ik ooit een keer willen doen. Ja? Maar nee, het is... Nee, super verlegen. Ik durfde dat gewoon niet. Ja, dat was, ik weet niet waarom. Nee, maar het is ook ver, want ik woon natuurlijk ook in, Oldenzaal, of Old Places. Ach, Oldenzaal. In het oosten des lands. Ja. En dat is hartstikke dichtbij eigenlijk. Eigenlijk wel. Ja. Nu rijden had, we je, dat, had je geen tienertour? Want we hadden met tienertour. We hadden heel veel tienertourtjes. Ja, we hadden heel veel tienertourtjes. Ja. We hadden heel veel tienertourtjes. Moet je een beetje naar uitkijken hoe je het zegt. Ja. Pas op, hè. Ja. Het is toch niet verjaardag. Goed. Ja. Ja, dus dat. Tienertourtjes. Nee, inderdaad. Nee. Helaas. Ik was echt gehypnotiseerd. Ja, ja. Ik zat gewoon naar de radio te luisteren. Hoe doen jullie dat allemaal? Maar dat is ook eigenlijk de beste manier om het tot je te nemen. Wat ik kan herinneren van mijn eigen radioervaringen is dat ik altijd, vooral 's avonds dan... Ja. Met zo'n oortje, hè, die zijn natuurlijk nu hyfidelite, die super van kwaliteit... maar die waren toen... Hoor je radio, hoor je zo. Ja. Maar dan zat ik te luisteren naar radioprogramma's. En die beleving, dat vond ik zo te gek. Daar is een beetje mijn... liefde voor de radio ontstaan. Ik zou je vertellen wat ik dan hoorde. Dan hoorde ik Jan Rap en zijn maat. Dat was 's avonds een programma dat werd gemaakt door Peter Holland. Mm. En het is een boek van Yvonne Keuls. En aan de hand van het boek is een toneelstuk gemaakt. Ja. Een hoorspel. Mm-hmm. Wat zij dus deden. En later nog een musical ook, geloof ik. Weet ik van, nou, dus het is helemaal uitgemolken. Het verhaal, tot op het bot. Ja. Ja. Maar wat ze deden was... Dus Paul de Leeuw speelde daar een rol in. Die was toen nog niet bekend. Ze speelden een scène na uit het boek. En dat was helemaal in een hoorspel gegoten. En daar zat heel goed muziek onder. En aan het einde kwam daar If There Is Something van Roxy Music onder. En ik was altijd helemaal gebiologeerd hoe dat ging. Hoe ik die stemmen hoorde van die acteurs die echt emotie brachten. En dan die muziek die daarin zat. Peter Holland kon dat als geen ander. Ja. En dan was het op een gegeven moment was de scène voorbij. En dat If There Is Something van Roxy Music heeft een soort van punt waarbij die even stopt. Ja. En daarna komt die jankende saxofoon solo. En dat werd dan helemaal uitgekiend. En ik zat dan bij de... Wat gebeurt hier allemaal? Ja. Nou, dat was wel grappig, want Peter Holland deed ook Hollands Handwerk. En die had ook altijd die quotejes uit het nieuws. Die maakte daar altijd hele verhalen van. En daar heb jij tegen mij geroepen dat je ook beïnvloed was door Peter. Door Peter Holland, absoluut. Ja, absoluut. Jij hebt die fragmenten maakte jou over het algemeen wat korter. Hij maakte soms een hele politieke analyse. Ja. Maar ja, wel mooi, want inderdaad ook allemaal met liedjes ertussen en zo. Dus dat allemaal goed. Ja, die zat de hele week. Oh man, zat die, in de WPM. Ja, zat hij te klooien. Het, het werkruimte programma mee te werken. Kon je ook horen ook. Hè. Dat was echt was aandacht aan besteed in alle opzichten. Echt. Ja. En jij had daar de snappy uitvoering van. Dus ook die quotejes, maar korter en veel sneller. Ja, die nam ik op van televisie. Ja. Ik had toen een snoertje waarbij... want als je van televisie opneemt, krijg je een soort hoogfrequent toontje erbij. Normaal gesproken. Bromtoontje, ja. Een bromtoontje. Nou, dat wilde ik dus niet. Ik heb op het einde van meer een snoertje gevonden of besteld of gekocht die dat niet had. Die sloot ik aan achter op de tv. En dan liet ik mijn Revox bandrecorder met grote spoelen... liep ik de hele avond tv opnemen. En die nam op wat wij keken natuurlijk. Mm-hmm. En dan maakte ik ook notities bij programma's van... tellerstand, hè, want er zit een teller op mijn bandrecorder. Ja. 138 uitroepteken. En dan ging ik later die stukjes luisteren... en dan haalde ik die dingetjes eruit. Ja, dat waren heel toffe fragmenten, heel vaak. En wat ik echt niet kon snappen, snap ik eigenlijk nog steeds niet... Je vond ze ook altijd. Dus ook als, weet je, hij had dan 100.000 van die cards voor zijn neus staan. Oh ja. En nou ook al die quotejes ook. En soms had hij ze voorbereid. Maar als wij een of ander onderwerpje aansneden... dan zag ik zijn geest al gaan naar het pad. Had ik net een zin af en dan kreeg ik gewoon precies de perfecte quote... in het intro van een nummer. En hij riep dan nog dat het mooi weer werd of zo. Ja. Ongelooflijk, ja. Maar hoe vond je dat, Jeroen? Echt? Ja. Hoe liet jouw geest toe
dat jij on the spot dit allemaal kon vinden. Want het waren er honderden. Het is niet normaal. Ik moet zeggen, daar zit een zekere geluksfactor bij. Ja. Ja. Dus, dat is wel een dingetje. Maar het lukte mij ook wel altijd om samen met jou op de een of andere manier het zo te buigen. En dan nam ik jou mee. En jij voelde dat ook. En dan ging je mee. En dan kwam ik uit bij dat kootje. Ja. Kijk, ik ben gewoon die kant op gemasseerd. Ja. Wauw. Maar wel echt leuk om te zien, want ik heb eigenlijk niemand in mijn leven zo prachtige geluidsschilderijtjes zien maken als Jeroen. De enige die het ook kon was Giel Beelen. Of kan ook nog, want die zit even niet meer op de radio. Nee. Maar die had datzelfde. Dat vond ik ook waanzinnig. Maar die deed het dan op een kassapaneel en Jeroen deed het nog fysiek met zeker. Discus. Ja. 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 Dus, maar goed, inderdaad, die magie. En mooi dat jullie dat, zeg maar, dat ze ook hebben, dat gevoel van, maar dan van dingen eerder. Maar als ik dan vrijdagavond zat te luisteren, dan hoorde ik dus dit. Hartelijk welkom bij Radio 432. Ik ben het spoorbijster hoor. Wat was dit? Ja. Nigel Kennedy. The Four Seasons. Ja. Uit Vivaldi's vier seizoenen in lente. Nigel Kennedy. Zijn verre familielid zei het al eens. Ik ben Nigel. De andere Kennedy. Op het gegeven moment luisteraar deze week bij Hit Radio Veronica. En daar gaat hij weer. Als je durft, mag je luisteren tot 10 uur. Dat is die meer geluiden erbij. Ja. Helemaal vol. Ja. Ja, nou, die bedoel ik dus, hè. Tot aan het luchtbelvrij aangeleverd. Ik heb dit laatste, heb je het ook in een podcastje verteld, een concurrerende podcast over vormgeving. Onze lieve vriend en collega Mark Reeman net zo fan als jij. Die luisterde elke vrijdagavond. En als Jeroen op vakantie was, begon ik dan om 7:00 de show. En had ik nog niks gezegd, maar gewoon dit rijtje jingles wist hij al. Oh, Stennis is alleen. Ja. Jeroen is het niet, ik weet het zeker. Ja. Man, dan had ik echt zoiets van wow. Ik ook, hoor. Het weekend is begonnen, inderdaad, ja. Nou goed, 89 zaten jullie al in deze studio. Ja. Al? Toen in de replica-studio, de boven de ingang, zeg maar, in het Veronica-pand. Hoe anders was dat vergeleken met de hele boel oppakken en naar het Audicentrum rijden? En, was dat makkelijker? Was dat leuker? Ja, was zeker leuker. Ja. We misten wel contact met de collega's van andere omroepen. Maar voor de rest was het inderdaad veel leuker, ja. Ja, het was een combinatie van dingen die technisch anders konden en qua locatie. Want ik maakte heel veel vormgeving thuis in mijn eigen studio. Ik had een 8 kanaals Fostex R8 analoge recorder. en ik had een groot mengpaneel en ik had galm en ik had goede microfoon. Dat Sound Tools, dat is de voorloper van Pro Tools. Was een soort digitale bandrecorder, maar daar kon je fantastisch in knippen zonder kwaliteitsverlies. Dus zo was ik altijd aan het worstelen met zo min mogelijk kwaliteitsverlies en uiteindelijk zo hard mogelijk op die jingle gaan zitten. En dan in de radio-uitzendingen gebruiken. Dus dat was er. Ja. De studio in het Lapersveld, waar dan de uitzendingen vandaan kwamen. Met alle voordelen die daarbij kwamen. Dus je kon gewoon je spullen laten liggen. Dus de cassettes, die bleven gewoon in de studio liggen, de jingle cassettes. In plaats van dat je het weer helemaal af moest breken. Ja. Dus ja, precies. Dus het was gewoon, en je kon niet vergeten. Een lekkere studio ook, gewoon lekkere ruimte. Het was gewoon fijn. Veronica was leuk, we hadden het er buiten net even over.
Nog bedankt voor de pizza trouwens. Ja, alsjeblieft. Ja. maar nee, wat er gewoon prettig aan was. En ik besefte dat helemaal niet. Jij misschien iets meer, Jeroen, omdat je er al iets langer zat. Maar het was ontzettend leuk, want Veronica was met de gids zat er voor een gedeelte. De persdienst zat er, televisiemensen zaten er. Er zat ook altijd wel iemand leuks bij. Ja, hij kijkt heel ondeugend aan. Er zat altijd wel iemand leuks bij de receptie. Ja. Nee, maar dat denderde allemaal door elkaar heen. En dat inspireerde ook. Er moest iemand even een spotje inspreken voor televisie. Loop even die radioafdeling op. Hey Jeroen, kun jij even? Ja, tuurlijk joh. We voelden ons allemaal Veronica. We waren allemaal wel net wat andere karakters. Dat vond ik eigenlijk ook wel leuk aan. Maar allemaal wel een soort trots dat we bij Veronica werkten. Het was gewoon prettig door elkaar heen. En dat heb ik eigenlijk nooit meer ergens meegemaakt. Dat we allemaal televisie, radio, alles door elkaar heen liep. Nee, nooit precies. Meer. Nee, grappig is dat. Hè? Ja. Kracht zat hem in dat mensen voor meerdere dingen inderdaad werkten. Ja. En die kans kreeg je ook bij Veronica. Want hoeveel omroepsters zijn niet gewoon begonnen op een andere afdeling bij Veronica? Dan was er op een gegeven moment, wilden ze weer een rondje talenten scouten. Hm. En dan liepen ze door het gebouw. En dan zeiden ze tegen Anita Witsi: hey, heb jij er wel eens aan gedacht om iets te gaan omroepen? Ja. Er waren ook wel vrouwen, meisjes die bij Veronica gingen werken om dat voor elkaar te krijgen. In de hoop dat ze nog een keer omroepster mochten worden. Ja, precies. Wilden wij ook worden, maar dat is net niet gelukt. Nee, maar over die bestuiving gesproken tussen radio en tv. Want jullie hebben ook een tijdje Countdown gepresenteerd. Als het zijn de duo. Klopt, inderdaad. Ja, daar zijn we ingestonken. Ja. We hebben een klein fragmentje. Niet van Countdown. Nee, niet van Countdown. Nee. Het is nog erger, Rob. Het was de muziekdag van 1989. Wessel ging weg en die kondigde zijn vervanger aan. Oké, even een serieus moment. Rob, zoals je misschien nog niet weet, ik ga weg bij Veronica. Met pijn in mijn hart trouwens. Ik ga ergens anders werken en ergens anders hele leuke dingen doen. Ik heb hier ongeveer een jaar gewerkt. En de pijn wordt verzacht door het feit dat er een goeie op mijn stoel komt te zitten. De nieuwe presentator van Countdown op Veronica, Rob Fennis. Mijn god. Moet je wat te drinken alvast? Doe maar. Wessel is zo aardig en had voor iedereen wat te drinken. Dat wordt zo. Een glaasje melk erbij. Rob Stenders. Oh ja, glaasje melk. De muziekcarrière start nu, vandaag op de Veronica Muziekdag. En het is live, hè? Het is echt live. It's live, Jim, but not as we know it. Je kunt nog terug, zou je nog bijna kunnen zeggen. Nou, het moet zo gegaan zijn, op 14-jarige leeftijd werd je wakker en toen dacht je 's morgens, ik wil bij de radio wat gaan doen. Toen had je dat voor elkaar. Toen werd je 15-jarige leeftijd werd je weer wakker. Toen dacht je van damme tv. Nu zijn we een jaar later en je zit hier. Ja, het was een soort carrièreplanning. Ik wilde op mijn 65ste een leuk televisieprogramma maken. Dat is een lekker ding. Maar dat kan niet meer, helaas. Dus we proberen het maar vanaf ons 24ste. 24ste jaar. Ik ben niet wakker nu in ieder geval. Ik ben niet wakker. Ik ben ook nog een beetje ziek. Maar gelukkig niet nerveus. Televisie. Dingen los bij mensen, hè, zodat je er toch hier weer fris tegen aangaat. Nou, je moet eigenlijk een soort goeie stem, hè, de zwart. Doen, hè? Want over 6 weken was echt met Countdown te presenteren. Ik stel voor op de eerste artiest. Wacht, weer zoiets raars. Zojuist nog te zien geweest in een modereportage. Hij staat nu bij ons op het podium. Richanel en Turn My Page. Ja. Leuk grapje erbij. Sorry, Rob. Visuele aspect erbij. Zweet breekt me uit weer. Chanel ook. Oké, nou even een jingle dan om het af te koelen. Ja, dat is goed bedankt. Dat is prachtig. Waar kwam dit vandaan, Jeroen? Waarom vraag je dat niet aan mij? Oh. Nee, dat is heel goed dat je het aan hem vraagt. Hij klinkt wel Amerikaans, deze. Ja, hij klinkt heel Amerikaans. Hij was ook Amerikaans. Ja, want dit was. Ik heb ooit, toen ik een klein jongetje was, zag ik een reclame van Coca-Cola. To teach the world to sing. Oh ja. Da-da-da-da-da-da. Oh ja. Dat was echt een fantastische reclame. Ja. En
Ik was gefascineerd door dat sfeertje, door die Amerikaanse manier van aanpak. En dat is altijd bij me gebleven. En ik heb in het begin ook de jingles gemaakt voor Sky Radio. Toen Sky Radio begon. En dat wilden ze in het Engels hebben. Want het was natuurlijk een internationaal station. Ja. Het was natuurlijk wel bedoeld voor Nederland, maar vanwege de wet moest het een internationaal station zijn. Dus toen was ik gevraagd door Ton Lathouwers, die dat station deed, om die jingles te maken. En toen heb ik gewoon, zeg maar, in die heb ik een bepaalde stijl gekozen. Mm-hmm. En dat was een beetje dat classy, corny stijltje. Later heeft Sky dat helemaal losgelaten. Maar in het begin was dat heel erg classy en corny. En toen liet ik dus ook die jinglepakketten inzingen. Het was er een pakket waar dit bij zat. Maar dat paste helemaal niet bij Sky. En ik had zoiets, wauw, dat is te gek. Dan kunnen we er zo'n Coca-Cola-achtige jingle van maken. Maar dan verstenden ze Van Inkel. Ja. Want er wordt toch verder niks mee gedaan. En er staat al een heel koor straks ergens in een studio in Dallas. Waar die, jinglemaatschappij zitten, Jam. Ja. En toen vroeg ik aan Ton, ik zei, ja, zus en zo is het geval. Mag ik die track gebruiken? Ja, zei hij, ga je gaan, want het ging hartstikke goed met Sky. Cijfers stegen Sky High. Daar zijn we. En zo is die jingle tot stand gekomen. Ja, dat is grappig, want ik heb dat nooit geweten van die Coca-Cola. Maar nu ik het weet, kun je inderdaad lijkt het iets te horen. Ja, leuk. Ja. Ja. Kijk, voor mij ook weer wat nieuws. Ik heb ook weer wat nieuws. Leuk toch? Ja. En zo doen we dat hier. Dit is trouwens de podcast VO Studio 3. De podcast waar we de focus leggen op het publieke en begin commerciële tijd van Veronica. En dat alles rondom deze studio. De Hit Radio Veronica Replica Studio. De originele stond in het Veronica gebouw boven de ingang. De Visicom. Beeld. De Visicom, ja, noemen ze dat zo? Nee, maar de Visicom was iets anders. Had ik ooit eens begrepen van... Dat was een montagesetje ergens. Nee, dat was een SM-kelder. Ja, dat was de snelle montage. Ja. Oké, maar de Visicom was nog iets anders. Ja, maar whatever. Hoe kwamen we in godsnaam op tv, Jeroen? Ja, want ja. Dat is toch dat onvoorstelbaar. Ja, we zijn er ingestonken. Ja, hè? Dat was het. Er was natuurlijk, even kijken, ik deed het op 40 op televisie. En ik wilde in dat programma wat ik samen met Frank Timmer maakte en Ewart van der Horst, nu heel bekend van Jinek. Ja. En wij... De wereld draait door, dat was hij toch ook? De wereld draait door. Ja. Ewart, ja, ja. Nu voor je. Ja, hij heeft alles geleerd van mij. Ja. Maar wij wilden steeds meer met de top 40. Het was gewoon een clipprogramma gebaseerd op de top 40. Maar wij wilden steeds meer dingen uithalen. En op een gegeven moment ook gasten uitnodigen. En bla bla bla. En dat vonden ze bij Veronica geen goed idee. Maar ze hadden daar de conclusie aan verbonden. Dat ik een nieuwe stap moest gaan zetten in mijn tv-carrière, tussen aanhalingstekens. Ondertussen deden Rob en ik Stennis en Van Inkel. Er was een machtswisseling geweest bij Veronica. Ja. Want Lex Harding was weg, Rob Oud was weg. En aan het roer stonden... Help me even, Hans van der Veen? Nee. Bij de radio? Die grijze duif, hoe heet hij ook weer? Van de actualiteiten. Joop Daalmeijer. En nog een paar anderen. Nou, in ieder geval, die vonden ons leuk, helemaal te gek. En die zeiden, ja, je moet gewoon die show met z'n tweeën doen. Dus al dus geschieden. En wij kregen de ruimte om van Countdown te maken wat wij wilden. We mochten experimenteren. En we mochten het invullen zoals wij dachten dat leuk was. Omdat we zaten helemaal in die vibe en we snapten de doelgroep heel erg. Want we waren de doelgroep en we hadden grappige ideeën. En dat dachten we ook wel te kunnen vertalen naar televisie. ja, het zit al lachen. Het begint nu al van boven te komen weer. Ja, het begint al van boven te komen. Misschien kun jij vertellen wat er daarna... Die machtswissel die kwam weer terug. wij waren wel echt aan het experimenteren geslagen in alle vormen. Ik weet... Dat was ook niet een heel politiek correct moment. Maar we hadden daar een paar meisjes staan met sjerpjes. Die noemden we decorstukken. Ze zouden niet meer mee wegkomen, vermoed ik.
Nou, overal wel onzin voor. Wat waanzinnig, volgens mij had jij daar ook iets mee te maken, Jeroen. Een waanzinnige leader. En ja, met die putdeksel en met dat Six Six Sputnik. Ja, dat audio heb ik gemaakt. Decor, los van de stukken, maar decor was ook prachtig. Er kon niks misgaan, alleen wij stonden er. Bummer. Ach, jongens. We hebben daar best wel gepunkt. Ook wel veel ruzie gehad met alles en iedereen. Want wij wilden gewoon net zo gek als op de radio. En maar het is tv en dat kan allemaal niet. Maar dat kon ons allemaal geen reet schelen. Nee. Ik herinner mij rare momenten met jou op de motor bij met Steve Miller Band. Met de Joker. Kun je dat nog herinneren? Nee, wat was dat? Jongens, dat gat in de muur, man. Ja, dat was mijn schuld. Ja. Oh, nou, wat dan? De Joker van de Steve Miller Band was ineens weer een hit. Dat had te maken met Spijkerbroek, toch? Ja. Reclame. Ja. En in die reclame zat een kerel op een motor. En Jeroen had bedacht, dat doe ik ook. We gaan gewoon op een motor die studio binnen. Kan ons het schelen? Nou, ik snap hem al. Toen was inmiddels Lex Harding alweer terug. Die motor die staat daar. En op een gegeven moment komt Lex, die stormt die ruimte binnen. Ten overstaan van iedereen in het publiek zegt hij: hey joh, je hebt godverdomme veel te kleine poten. Je kan die motor niet recht houden. Nou, dat was toch niet echt aardig. Want dat was het probleem van die motor. Die ging van links naar rechts. Die motor neer en jij, godverdomme. Nou, ik kreeg het een keer aan de stok. Toen dacht ik ook echt dat ik ontslagen zou worden. Wij hadden we waren dol op Iggy Pop, Kate Pearson, Candy. Vonden wij een leuk nummer. Ja. Maar Iggy Pop, dat kon niet meer, hè, want dat was oude punker, overleden. Ja. Dat zou nog nooit wat worden. Ik was daar zo van over de zeik dat ik zie mezelf nog met een ghetto blaster. Had ik dat cd'tje erin zitten. En heb ik gewoon. Niemand wist dat. Iedereen had van: wat gaat hier nou gebeuren? Ik had net het verhaal gehoord van Iggy Pop dat het echt over een jeugdliefde van hem ging. Onbereikbaar. En ik dacht, nou, daar ga ik een verhaal van maken. Dus ik zeg: kan iemand er onder de montage straks violen onder zetten? Ik haal een meisje uit het publiek. Ik zet haar neer en ik zeg: ik ga je een romantisch verhaal vertellen. En ik start gewoon op die kettleblasters. Candy van Iggy Pop in. Want ik denk, dat gaat hem helemaal worden. En ik zie Lex Harding, die komt echt als een waanzinnig bezeten. Ik denk, dit is mijn laatste moment hier bij Countdown geweest. Hij zegt: godverdomme, haal dan een lekker wijf uit het publiek. Nou heb ik twee lelijke mensen in beeld. Iggy Pop heeft het gewoon keurig gehaald. Het is een groot hit geworden. Wat leuk is om even te zeggen is dat wij hebben echt een haat-liefde verhouding met Lex altijd gehad. Want we spreken hem nog regelmatig. Hij komt af en toe bij mij thuis eten met zijn vrouw. Al leuk. En we zijn altijd wel goed met elkaar om blijven gaan. Ondanks dat we creatieve aanvaringen hebben gehad. Zeker. Ja, met de radio ook wel. Ik heb hetzelfde. Ik zit ook regelmatig bij hem en bij zijn meisje. En andersom, hij vindt dat ik mijn tuin verwaarloos. Dus hij is liever niet bij mij. Oh. Heeft hij ook wel een punt? Ja, hij heeft zeker een punt, ja. Maar wel heel grappig hoe dat gaat. Want we hebben het inderdaad wel. Maar ik zag mijzelf, dat was een beetje het rare. Dat probeerde ik hem ook steeds uit te leggen. Lex was in zijn tijd eigenlijk een van de weinigen die top 40 en hele alternatieve muziek gewoon kon combineren, of hard rock of whatever. Ja, de Lex Show natuurlijk. Dus ik was heel erg geïnspireerd ook door ook die Lex Show, ook met Ad Bouwman, die Ad Bouwman top 10. Ja. Ik vond dat weergeloos. Hè. Daar zag ik die ontregeling ook in, die wij bij Stennis en Van Inkel eigenlijk ook deden. En hij kon die top 40 gewoon doen en geloofwaardig, maar ook iets draaien wat hij fantastisch vond en wat best wel avant-garde was. Dus ik wilde niet zeggen, die grote schoenen wilde ik niet aantrekken, maar ik had wel Lex als voorbeeld bij het combineren van die gekke muziek met die top 40 platen. Ja. Alleen bij ons vond hij dat toch gewoon kutherrie. En ik kan maar uitleggen, jouw Electric Prunes, dat is mijn REM nu of zo. Ja, ik vergeet ook nooit meer, sorry, dat ik even... Nee, hartstikke mooi. Ja, leuk. Want dat is hang aan je lippen. Ik had hem die Electric Prunes in die early days horen draaien. En dat was natuurlijk allemaal niet op cd te krijgen. Maar ik dacht, ik ga die gewoon halen. Ik ga die Electric Prunes en die geef ik dan aan Lex. Dus ik heb die Electric Prunes bij me. Op het bureau ligt die. Lex komt langslopen. Ik denk, hij gaat hem zien. En dan ga ik hem geven ook. Hey joh. Die Electric Prunes, dan ga je toch godverdomme niet draaien. Ach,
geweldig. En ik dacht, oké, die hou ik dan toch maar zelf in. Want, ja. Maar ik was dus heel erg geïnspireerd door hem. En ik heb hem altijd ook bewonderd, ondanks al die rare ruzietjes en zo die we gehad hebben. Zeker. En ik was ook knettergek in die tijd. Ik ben tegenwoordig gek, maar niet meer knettergek. Dus, wij zeggen niks. Nee. Dus dat is, dat was misschien af en toe wel moeilijk. Maar misschien hadden we het ook wel nodig. Het was natuurlijk, wij waren op een gegeven moment ook wel van God en Darwin los. Hè? Nou, een zekere mate van afremmen was welkom. Het was ook goed dat dat gebeurde. Want, we waren toch gewoon de goden van de radio. Ik had het idee, er komt niet iets wat nog veel beter is. Weet je wel? dat dachten we, ja. Ja, dus dan komen die 1000 lesjes in nederigheid. Die heb je dan ook nodig. Ja. En want hoe ging dat dan in die tijd dat Lex inderdaad ook weg was? Dat hij bij RTL Veronique zat en dat er nog maar niks van bovenaf... Kent u die uitdrukking van de katten, die muizen? Ja. Ja. Nou. Toen waren we van God en Darwin in die reen los. Ja, toen was Hans van der Veen onze baas. Ja. En die begon als fan, maar het heeft hij geweten ook. Alles was wel oké, toch, in die tijd? Ja, alles was... En toen was dat experimenteren bij Countdown ook allemaal best prima. Ik heb dat niet meer zo... Ik heb dat niet zo goed meer... In je hoofd? Ik vond dat eng, altijd. Ik zie hem binnenkort weer. Hij is tegenwoordig artiestenmanager, of althans, dat is al heel lang. Ja. En hij doet mensen als Quinty Trustful, et cetera, et cetera. Ja. En hij was toen baas van de radio. En hij was, wat Rob zei, een enorme fan. Maar hechtte ook heel veel waarde aan wat wij vonden. Ja. Dus, dat was even wennen, hè? Dat was even wennen. Compleet 180 graden anders. Dus we kregen veel voor elkaar bij hem. We hebben ook heel veel leuke dingen gedaan. Ja. Maar we gingen ook af en toe echt wel te ver. En er was niemand die ons remde toen, hè? Dat ging best toen. Ja, gouden tijd. Ja, deze toen kwam Lex terug. Dus dat was voor ons eigenlijk ook wel weer wennen. Want die had er ook wel iets van... dat is helemaal ontspoord, dat zootje, toen ik weg was. Dus toen, ik denk dat het daar ook toen even heel heftig knalde. Omdat wij inmiddels het Rijk helemaal voor onszelf hadden. Toch? Ja. Ja, en dat was het een beetje. Ja. We hadden volledige creatieve vrijheid. Het is toch altijd goed als er nog even iemand omheen zit of boven zit. Die roept, denk er nog eens over na. Of heb je daar aan gedacht? Zo'n grote wijze man als Lex Harding. Ja, daar nam je het ook van aan. Je hebt ook wel iemand nodig van wie het aanneemt. Hij had wel recht van spreken, zullen we maar zeggen. Ja. Dan kwam hij terug in dezelfde functie dan? Ja. Oké. Okay. Ja, het rare was, Rob Outen had gezegd... iedereen die vertrekt naar RTL Veronique... die mag nooit meer terugkomen naar Veronica. Behalve Lex. Ja, daar had ik een beetje kortsluiting mee in mijn hoofd in het begin. Ik dacht, leuk dat Lex terugkomt, maar hoezo? Want er waren heel veel mensen die hadden al eerder gezegd... ik vind niks, ik wil terug. En die mochten niet terugkomen. Nee. Die waren ze zonder werk. Ja. Nou, ik vond het wel normaal dat hij terugkwam. Maar ik dacht wel, tot zover ons hele vrije leven. Dat dacht ik wel. Ja. Maar natuurlijk, als Lex Harding terug bij Veronica, dat was logisch. Ja. Dat was niet zo gek. Eigenlijk wel. Toen moesten we weer even... zo hier af en toe eens een keer eens op ten pijorele verschijnen. Ja, precies. Over het programma gesproken. Stennis van Inkel. Items die erin zaten, natuurlijk. We hadden een meneer die belde elke week, dat was CQ. DJ CQ. Arjan Buijs. Als je hem op een naampoortje zet, dan is het de heer A. Buijs. A. Buijs was hij, ja. Zo even een stukje luisteren. En daarachteraan zit de Flip 9. To be or not to be. King B en Back by No Demand, Segu. Joel. Ik heb net die vreselijk mooie plaat van Jim Croce gedraaid. Jim Croce? Ja. Ja. Je weet hem wel. Ik ken hem, ja. Ja, die is gedraaid voor iedereen die niet uit zijn woorden kan komen... op het moment dat de mooiste dame Segu hier voor zijn of haar neus staat. Misschien wil jij hem even op gevoelige wijze afkondigen dan? Ik wil hem eventjes op gevoelige wijze afkondigen. Omdat het ook zo warm is vandaag. Heb je het ook zo last van gehad? Ja, zeker. Zo vreselijk warm. Door de Jim Croce, ik kan nagaan, er staat niet eens een dame voor me, maar ik krijg het al niet eens uit de mond. En je hoort hem natuurlijk weer bij Radio Veronica via de zenders Radio 3. 5 niet. Dat zeg ik. Yo. Applaus. Ja, CQ, dus Jockey belt elke week. Vaste beller in dit programma. We moeten even kijken wat we nog allemaal in dit leuke
vrijdagavond samen zijn uitgedokterd hebben. Heb jij nog enig overzicht, Rob? Ja, vraag je aan mij? Ik heb een heel duidelijk overzicht. Ik zie een rode Ford staan. Nee, dat is een paard. Ben ik in de war nu? Ik kan me iets herinneren van de EO-ledenwerfactie. Oh ja, zo direct naar de volgende plaat laten we de eerste setje van spotjes horen. Die ingestuurd zijn door enthousiaste radioamateurs die gemeend hebben dat op te moeten sturen. Er zijn een aantal hele leuke dingen binnengekomen. Er zijn trouwens ook gewoon per post wat aardige suggesties binnengekomen. Die zullen we ook even onder de loep nemen, dus dan weet je dat vast. De laatste nieuws over die plaat trouwens van King B. Staat genoteerd met stip in de top 1 van Willem Duis. En nu we het toch over hitparades hebben. Mariel trapt af met nummer 9. Istanbul van They Might Be Giants. Op nummer 8, One Love van de Stone Roses. The Great Song of Indifferent van Bob Geldof staat op nummer 7. En Miss Be Heaven, Nobody's Angel op 6. Op nummer 5, Home van Iggy Pop. Op nummer 4, Move to the Big Band van de nieuwe LP van Ben Liebrand, Tony Scott. Nummer 3, Psycho Funk van Boya Tribe. En Devo staat genoteerd op nummer 2 met Post Modern Man. Dit doen jullie expres. The only one I know, Charlotte. Ja. Only one I know, dat is de leider in de Flip Days. Je kan hem nog nalezen op pagina 36, weet ik veel, van Teletext ergens of wel. Duidelijk, dat weet ik al. De school gaat uit, de school gaat uit voor zich. Pas ook op vrijdagavond met het oversteken. Zo! Hoppa. Ja, dit 9, dat moest natuurlijk weer een lijstje komen. Hè? Ja, dat was jouw invloed natuurlijk. Oh, het lijstje, ja. Ja, altijd vanaf mijn nulde maak ik al, maak ik al hitlijstjes. Dus hier moest een flip 9 komen met natuurlijk allemaal meuk die het niet gehaald heeft. Nee. Ja. Inderdaad. Nummer 3. Iets van Iggy Move to the Big Band, oh, Iggy Pop. Ja, we zo. En nou, Charlotte is een beetje wel heel goed. Ja. Ja, we hebben net Marielle ook gehoord. Marielle die zat ook nog in een ander onderdeel van ons. En daar was zij de scherpste. Dat was de IRI Top 10. Die werd elke week gemaakt. Dan, de meest irritante persoonlijkheden van de week eigenlijk. Wat er moest, alles kon daarin. Een muzikant of een politicus of een zanger, weet ik veel. Het kon allemaal. En die werden genadeloos, eigenlijk waar onze tijd ver vooruit. Die werden gerant, gewoon die werden doormidden gezaagd. En de meest scherpe was de mevrouw die op het oog er altijd het meest vriendelijk uitzag. En dat maar was uiteindelijk, Marielle van den Berg. Ik snoeide een hoop menselijke heggen. Ik heb een IRI Top 10, ik weet niet of ze daar precies in zitten. Om even kijken. Kijk je nou zuur, joh. Die is toch reinig. Beetje lachen, dat waren de Rolling Stones. Een angel. Eigenlijk zingen ze het verkeerd. Eigenlijk zingen ze het verkeerd, maar het vertelt ze nog. Nee, wil ik horen. Laat maar zitten, joh. Au. Nee, sorry. Ja, wil ik graag weten. Ik ben een nieuwsgierig. Daar is hij weer. De enige echte overvalster. De meest irritante personen uit de showbizwereld. En we verheugen ons zeer op de komst van Radio Tilly Veronique. Want op die manier hebben we weer een ongelofelijke hoeveelheid types aangeboord die wekelijks in aanmerking kunnen komen voor deze IRI Top 10. De lijst voor vandaag begint op nummer 10, Rob Stenders. Nee, die staat er niet, maar die vertelt wie daarop staat. Mijn helden waren. Dus, mijn helden. Ik kijk iedere week naar ze. Maar nu zijn ze zo ongelooflijk irritant. Passie en Adriaan. Passie en Adriaan op nummer 10. En wie op nummer 9? Regelmatig loop je door openbare gebouwen in de omloopwereld. En dan kom je dames of heren tegen die opvallen door hun slechte parfum of aftershave. Wij pleiten voor een nieuwe actie. Geen slechte parfums meer in openbare gelegenheden. Hij echt kon, alles kon erin, hè? Ja. Op nummer 8. Een man die mij persoonlijk niet zoveel zegt, maar hij staat erin, dus ik zal zijn naam op lezen. Er staat tussen haakjes achter van de sterrenpuzzel. Simon heel Cornelissen. Heel bekend van de KRO. KRO-programma. Ja, heel bekend. Hartstikke leuk.
Op nummer 7, daar staat zij: het doet mij altijd pijn. Vooral in mijn hart om een collega te moeten beledigen. Maar ik heb het dan ook niet zelf gedaan. Zij heeft de trend zelf gezet. Marjolein Dekkers. Yeah. Oh. Mijn latere baas. Nummer 6. Oh, ja. Altijd wel de vinger aan de pols houdt. Goed in de gaten houdt hoe ze het allemaal uitspreekt. En dat ze het vooral serieus brengt. En ja, ook zo iemand kan in de Eerie Top 10 verschijnen. Op nummer 6, dames en heren, jongens en meisjes, Ria Bremer. Oh, volgens mij ook. Niemand was veilig. Alles en iedereen in de Eerie Top 10 kan. Want ja, op 5 staan de vleeskroketten uit de Veronica-kantine. Ah, helft van je bord trouwens. Sorry, Tony. Op nummer 4, opmerkelijke verschijning voor de eerste week in onze Eerie Top 10. Rob Fruithof van het programma Waku Waku. Oeh, ja, dat is een goeie. Ja, op nummer 3 hebben wij het Film Net Niet kanaal. Want zij herhalen inmiddels alles wat ze al herhaald hebben. En dan op nummer 2, een man die er ook regelmatig in naar voren komt in deze zeer trendy Eerie Top 10. Even lachen, even lachen, Jeroen, even lachen. Waar is de camera? Oh, heb ik mijn goede pak aan. Eindelijk op televisie na al die jaren van teleurstelling. Van der Toch. En dan nummer 1, sorry. Ja, nee. Nummer 1 willen we even ook weer speciale aandacht voor. Dat is namelijk onze vriend, Meindert Leerling. Meindert, je weet wel, Meindert Leerling van het RPF. Heeft vroeger ook nog wat met de evangelische omroep te maken gehad. Meindert vindt het fantastisch dat Nelson Mandela is vrijgelaten. Maar waarom nou toch op zondag? Ik miste wel de onderbouwing, maar gelukkig bij nummer 1. Ja, ja. Oké, zwaar wel lekker, maar ze lagen een beetje zwaar op het bordje. Oké, het is 8:30, Radio Veronica. Oh, baby, for the beach, pump, baby. Paf. Lekker hoor. Heerlijk. Maar wij was altijd stil daarna, hè? Jij had de hele die wall of sound. En dan kwam ik om 8:30. En dan was het veel galm, stilte en langzame radio. Icy Brothers, Icy Brothers, Highway of My Life. Ja, een hele andere wall of sound. Ja, maar toch mooi. Maar leuk, ja, zo Eerie Top 10. Heerlijk. Er zijn een paar dingetjes die ik nog weet. Tom Egberts. Blokje R. Paul de Leeuw zat er heel veel in. Paul, ja, die vond het ook vervelend dat hij erin vond. Ja? Ja. Tom Egberts, die was bij de benzinepomp, naar eigenlijk jouw verhaal gestaafd. Die kwam na afloop, want die begon bij Veronica. Dan deed hij een mediaprogramma, Stop met Persen heette het. Oh. En daar was het was zo... Stop met Persen? Ja, stop de Persen. Ja. Stop met Persen, ja. Dat zei hij op 3 hoog toen hij met mevrouw ging de afgelopen 4 jaar. Dat was veel later pas. Oh, sorry. Stop met Persen, ja. En hij had een soort taalgebruik dat was echt niet meer te volgen. We hadden het daarover, we hebben er ook fragmenten van uitgezonden. Dat heeft hij allemaal aanstaan te horen bij de benzinepomp. En is toen bij ons naar binnen gekomen, netjes gewacht na 10e. Dus dan kun je me dat uitleggen waarom dat zo is. Daar was er ook vaak op aangesproken, ja. En ja, Paul de Leeuw was er ook wel boos over. Ja, dus, ja, maar die zat op de radio. Hij deed nog geen tv. Hij zat op zondag. Zat ook wel op tv, maar op tv hadden we niet zo moeite met hem. Maar radio vonden wij... Zat hij wel op tv? Hij zat volgens mij wel op televisie. Televisie, ja. Radio natuurlijk. Ja, maandag natuurlijk. Ja, hij deed liefdesprogramma op KRO zondag. Lieve Paul, ja. Samen met... Oh ja, maar dat was wel leuk. Dat was wel leuk. Wij vonden die ochtendshow niks. Oh, hij misschien ochtendshow. Als we het nu zouden horen, misschien wel. Maar toen vonden we het echt gewoon aanstelleritis. En Peter Holland moest weg voor hem. Dus dat hielp ook niet. Nee. Heeft al een tijdje bij Veronica gezeten, Peter Holland? Ja, zeker. Ja, ja, dat was tijdens het Hans van der Veen tijdperk. Ja. Want daar gingen mensen weg. Ja. Ja. Het leek wel de Tweede Kamer van nu. Ja, op een gegeven moment, iedereen ging weg. Ja. Op een gegeven moment, die zei dat hij wegging. En daar ontstonden grote gaten in de programmering. En die moesten opgevuld worden. Ja. Mm-hmm. Ja, we waren allebei bewonderaar van Peter Holland. Dus we hebben hem gewoon binnen proberen te harken bij Veronica. En Hans van der Veen was ook fan. Ja. Zo hadden we onze Peter Holland in het midden. Ja. Dat was wel een interessant zoontje toen. Dat was een experimentje, ja. Maar inderdaad, Unico Glory. Ja, Maître Unico. Maître Unico. Ja. Maar hij produceerde ook heel veel dingen voor de show.
Ja. Begreep ik. Ja. Dat klopt, ja. Hij was bij Koningin van Nickel heeft hij zijn entree gemaakt. Op afstand. Hij was nooit zelf in de studio. Bij huis van uitzonderingen één of twee keer. Want Adam wilde hem er nooit bij hebben. Dus ze kenden elkaar uit Amstelveen en Adam vond het een rare gozer. En, alleen om die reden? Ja. Maar wij wilden een recept doen bij Koningin van Nickel. En ik wist dat Unico kok was geworden. Ik kende Unico van de radio Piraten en zo. En toen had ik aan hem gevraagd, kun jij een receptje maken? Hè? Nu ga je het internet op en dan haal je dat eraf. Maar dat, die luxe was er allemaal toen nog niet. Toen nog niet, nee. En dat had ik één keer aan hem gevraagd. En toen vervolgens stuurde hij elke vrijdag om 7 uur een fax naar de portier van de NOS met een recept. Ja? En, ja. En dan dat lazen wij op over zo'n striptease muziekje. Nou, lachen Gier de Boer. Ja. En toen was Adam weg. En toen kwam Rob. En tegelijkertijd kreeg ik heel veel programma's. En toen zei Lex, Jeroen, jij krijgt als enige een producer. Mag jij een producer aannemen? Want anders loop jij zelf helemaal achterstevoren te pletten. Daar was hij bang voor. Op zich heel goed. Een hele goede baas. Ja, want en, wat deed je toen allemaal in die tijd? Nou, ik deed Rinkel de Kinkel ook Goedemorgen. Ik deed Stennis en Van Inkel. Ik deed Owe de Nacht. Oh, en ik deed de vormgeving. En dus dat was best wel veel. Veel. Ja, tenminste. Ja. Dat, ja. Ja, nu lijkt het wat weinig, nu ik het zo zeg, maar... Nou ja, in ieder geval, dat leek veel. Hij zei van, je mag een producer aan hebben. En toen, hij zei, weet je iemand? En toen zei ik, ja, Unico Glory. En toen kwam hij ook bij de show. Steeds vaker zitten als producer natuurlijk. En toen hebben we bedacht dat we hem, net zoals Mario de Pizzaman, een beetje een aparte naam wilden geven. Wel op basis van zijn naam. En vanwege dat recept werd het Maître Unico. En zo werd het, precies. Ja, en twee keer knipperen later was hij onze baas. Ja, hè? En ontsloeg hij ons. En ontsloeg hij ons, ja. ik moet nu hard om lachen, maar toen niet. Dat ik ook niet, nee. Want, wanneer zijn jullie toen ontslagen dan? Wanneer, wat was de aanleiding daarvan? De aanleiding weet ik niet meer zo goed. Nee, Veronica was commercieel. En wij hadden Kink ook. Wij is in het geval, Jan. Veel later in het verhaal. Hij is baas. En we hadden ook nog Hit Radio Veronica. Ging naar AM, geloof ik. Ja. En op een gegeven moment ging het gewoon mis. Ik weet niet meer zo goed waarom. Ja. Hij kreeg steeds meer management dingen. Ging zich ook steeds meer als een manager gedragen. Mm-hmm. Maar om op jouw vraag terug te komen. Toen hij dus bij Veronica kwam, toen ging hij steeds meer dingen produceren. Want dat vroeg je toch? Ja. Precies. Hij deed Rinkel de Kinkel, deed hij. En dat was gewoon betrouwbaar. Dan kwam ik 's ochtends in de studio en dan had hij een weerberichtje gemaakt. Hij had de verbinding gecheckt. Wat een producer doet. En dat deed hij hartstikke goed. En het was best wel apart, want hij was niet echt iemand die heel erg hard lachte om dingen. Weet je wel, dus je kreeg eigenlijk niet zoveel feedback van hem. Nee, wel echt supergoed geregeld, hè. Als je, jij riep ooit, als je een gele olifant wil hebben, je vraagt het aan Unico, dan krijg je het. Ja. Dus we betrokken hem overal bij. Hij ging mee naar locatieuitzendingen natuurlijk. En ik zal nooit vergeten, we gingen naar Oostenrijk. En toen, toen duurde het heel lang voordat we bestelde eieren kwamen. Kun je dat nog herinneren? Nee. We hadden omelets besteld. En anderhalf uur later, waar blijven die dingen? Ja. Hij loopt de keuken in en begint daar gewoon zelf omeletten te bakken. Ja, in die keuken van die stube. Ja, dus, was niemand meer of zo? Was niemand aan het koken daar? Nee, het idee dat je daar zelf... Het duurt me te lang, ik ga het zelf wel even regelen. Dat was toch wel typisch Unico, ja. Maatje, hier. Hij was heel erg brutaal in heel veel dingen. Ja. En dat waren wij wat minder. En dat was handig. En hij kon ons ook afschermen voor... heel veel afleiding of dingen waar we geen zin in hadden. We stuurden mensen gewoon vrij radicaal weg. Ja, als wij er last van hadden of... De tienertoertjes. Ja, dat van de tienertoertjes, ja. Hij maakte ook af en toe jingles voor jullie. Tenminste, dan was hij in het land. En dan zetten die gewoon een paar mensen bij elkaar. En dan kwam er een jingletje uit. Band loopt. Tweede, dat doen we met gejuich. Oké. Okay. 1, 2,
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Oh, 1, 2, 3. Dit was goed. Ja. Was die goed? Nog langer. Ja, was goed. Ja, dankjewel, Nico. Dus dat soort dingen, daar kom ik nog een bandje voor tegen. Die zit ook in jou. Ja, lachen. Ja. Lachen hoor, dit soort dingen. Leuk is dat, hè? Ja. Ja, precies. Ik kwam later in het archief allerlei dingen tegen waarvan ik eigenlijk achteraf jammer vond dat ik die destijds een beetje tijdens het gebruiken was vergeten. Hmm. Je hebt dingen gearchiveerd die ik dan nu hoor. En dan denk je, jeetje, ja, die hebben we misschien één keer gebruikt. Maar hartstikke goed, die hadden we veel vaker kunnen gebruiken. Ik vind het wel leuk dat jij al het spul bewaard hebt. Ik heb veel te weinig. Het had toen voor mij niet zoveel waarde. Maar het is wel grappig nu om het allemaal te horen. Het is wel jammer dat ik heb eigenlijk weinig. Hè? Nee, maar je hebt toch ook wel dingen gemaakt en geproduceerd op bandjes gezet? Weinig. En zo. Nee, echt waar? Weinig. Ja? Was alleen... Jeroen, die deed dat? Nou, als we dingen samen deden, die bewaarde ik dan wel. Op zijn minst zeg ik bewaard het niet. Ja, maar Rob had ook geen auto. Nee. Waar die banden in konden. Ik had vrij weinig eigenlijk. Ja. En een Albert Heijn tas. Ja, precies. Ja. 100 platen. Ja, dat was toch ook altijd leuk. Met die plaatjes, hè, daar moet ik soms ook wel eens om lachen. Dat... Pluggen, ja. Ja, omdat we... dit klinkt wel heel ouderlijk, maar ik doe het nou toch. We zijn er nou toch. Dat wij eigenlijk alles meegemaakt hebben. Dat wij ook plaatjes nog ingestart hebben. LP'tjes, singeltjes enzovoort. En vervolgens ga je dan naar cd's. Maar ging je alles omsmelten. Was je super blij als je een keer iets op cd had, weet je wel. Oh ja. Ja, daarna mopperend en wel, want alles werd in zo'n computertje gezet. Dus dan moest het ook weer... moesten we uit computer gaan draaien. Dat bleek fantastisch te zijn. Want daardoor had je alles. Maar het idee dat je nu weer gewoon super hip bent... als je weer een plaatje instart. Ja. Dat is toch fantastisch? Je hebt het pas gedaan, toch? Ja, zeker. Full vanaf circle. De boot. Ja, vanaf de boot. Inderdaad, ja. Ja, en dat kan natuurlijk hier ook allemaal weer. Gewoon alles... hier staan gewoon nog Good Old Draaitafels. Ja, Good Old Draaitafels, cd-spelers. Ja. Nou, als je dan een liedje moest hebben en je zat overdag... dan kon je nog naar de fonotheek. Ja, maar s'avonds kon dat niet. S'avonds ging dat niet, maar ik woonde heel dichtbij. Dus dat is echt wel eens gebeurd. Ik heb zelfs zo wel een uitzending gemaakt ook. Dat we om de plaat gingen we... waren met de stel... we deden de nacht. En dan gingen we allemaal naar mijn huis en dan moest je schakelen op die plaat. En dan had je, dit zijn de volgende drie. En dan moest je binnen drie platen terug en dan haalde hij bij mij thuis de platen. En dan weer ken ik helemaal niet. Ik woonde echt om de hoek. Ja. En dus, maar als ik echt per se een nummer wilde hebben, dan wilde ik nog wel eens van huis rijden hoor. Ik had op een gegeven moment een auto. Ja, het verhaal moet wel even goed verteld worden. Die heeft eerst nog anderhalf jaar voor de deur gestaan. Ja. Toen er zelfs planten uit de motorkap groeiden op een gegeven moment. Het is zo waar dit. Nou, dat kan ik ook wel uitleggen. Want het heeft ook met Stennis en Van Inkel te maken dit. Okay. Zal ik dit dan maar gaan opbiechten? Oh ja. Zijn misdaden soms verjaard? Is deze verjaard? Ja, deze is verjaard. Denk ik. Okay. Niet dat we morgen dat de politie voor de deur staat... en mijn rijbewijs komt invorderen. Dat is toch vanaf 30 augustus pas. Oh ja, dat is waar, ja. Oh, dat is nee, het volgende was het... Ik had dus inderdaad geen rijbewijs. En dat was gek, want ja, wie was een discjockey? Wie had er nou geen rijbewijs? Nou, ik. En Peter Holland, maar die was blind. Dus daar was een goede reden voor. Uiteindelijk begonnen ze... Ik meen dat het in Den Bosch was. Dat weet ik niet helemaal zeker meer, maar ik denk het wel. Begonnen ze een rijschoolkamp. Het heette echt zo. Binnen 14 dagen kon je dan je rijbewijs halen. Nou, daar hebben wij een nummertje van gemaakt in de studio. Dus Jeroen zegt, ik heb hier een potentieel slachtoffer voor jullie. Oh, ja. Neem die jongen even mee, want het kan echt niet waar zijn. Die kan geen auto rijden. Dus zij hebben mij die 2 weken hebben ze me dat laten doorlopen. Maar ze dachten, ja, gewoon een discjockey, weet je, Veronica discjockey. Dus dat heeft een aangeboren talent om auto te rijden. Nou, totaal niet. En ook nog eens een beroepschaot. Dus ik had nul talent. Maar ik moest wel binnen die 2 weken mijn rijbewijs halen. En ik kon helemaal niet... ik kon echt totaal niet auto rijden. Dus je zag de paniek bij dat rijleskampje. Want die hadden iets van...
Ja, we hebben eigenlijk nu een soort reclame op bij Stenders en Van Inkel. Ja. Voor alle mensen die daar naar luisteren. Zitten er een hele hoop die nog geen rijbewijs hebben. Als hij nou gewoon fucking hij gaat zakken. Dan hebben wij een hele slechte reclame voor. Ja. Dus ik merkte dat ze langzaam maar zeker dachten. Ja, kost wat kost. Maar die gozer moet zijn rijbewijs halen. Dus de dag dat je examen hebt, was met een hele groep. En ik krijg toch wel een soort verbintenis met elkaar. Want ja, je zit allemaal een week lang op elkaar slip. En ik moest afrijden. Het was echt een rondje rond de kerk. Eerlijk is eerlijk. Ja. Ik hoefde niks te doen. En ik weet nog dat de examinator tegen me zei. Rob, ik ben eigenlijk een verrader van mijn beroep. Jij kan echt niet rijden. Maar, zegt hij. Ik zorg ervoor dat je. Nou ja, want dat is de afspraak kennelijk. Die afspraak was er niet. Maar ik had natuurlijk wel in de gaten dat zij er heel veel baat bij hadden als ik mijn rijbewijs haalde. Dus hij zei, please, begin alleen met 's nachts rijden. Nou, toen wist ik natuurlijk wel. Dat, nee. Dus ik kreeg mijn rijbewijs en ik voelde me ook echt een verrader. Ook naar al die mensen die ook wel. Wij waren blij voor elkaar, weet je wel. Als er iemand geslaagd was en anders troosten we iemand. Ja. En er waren dus een hele hoop mensen die echt gewoon geslaagd waren. En ik met mijn klote rondje rond de kerk. Nee, maar meneer had ze al even principieel kunnen zijn. Had kunnen zeggen, dan wil ik het rijbewijs niet. Want ik was een moralist. Tot en met, maar toen het over mezelf ging, had ik er geen last meer van. Maar ik ben wel. Daarom heeft die auto ook inderdaad heel lang voor de deur gestaan, want ik wist dat ik niet kon rijden. Dus toen ben ik in Hilversum, heb ik rijschool Veronica. Ja. Die was er. Oh, echt waar? Ja. En die zeiden tegen mij: je hebt nog niet zoveel gereden. Ik zei trouwens, sterker nog, ik heb mijn rijbewijs. Nee, dat kan niet. Dus toen, toen heb ik het eigenlijk, eigenlijk alles opnieuw gedaan. En ik vind legaal rijbewijs gekregen. Ja, toen. Ja, maar goed dat je dat gedaan hebt, overigens hoor. Ja, het kon echt niet, joh. Nee, echt niet. Nee. Gevaarlijk. Nou, is het verjaard? Wij zeggen niks. Uiteindelijk, je hebt wel eerst je rijbewijs gehaald, maar daarna heb je het geleerd. Ja. Dus dat is ook goed. Ja, dat je had natuurlijk ook kunnen zeggen: ik heb mijn rijbewijs, ik ga gewoon rijden. Nee, maar dat deed niet. Gewoon burgerlijk, die auto heeft anderhalf jaar voor de deur staan. Dat kon echt niet. Ik had echt wel door dat het te gevaarlijk was. Ja. Ja, precies. Naakt uit de badcel. Ja, dat was. Ook dat was ik vergeten eigenlijk. De promo ervan. Gooi het er maar uit. Los je frustratie. Bel vanavond. Nacht uit de badcel. Met Veronica's, Stenders en Van Inkel. Was dat ook hetzelfde als de Grand Gala du Douche? Ja? Ja? Want ik moest even weer dingen aan elkaar gaan linken. Ja. Nou, bij deze. Ilse, als jij in de badkamer stel, want er staat, zing je dan ook zo? Mooier. Mooier? Ja. Nee hoor, dat is een grapje trouwens. Oh. Welk liedje ga jij vertolken in ons Grand Gala du Douche? Paradise by Desperate Light. Mooi zo. Kun je even laten horen aan ons dat je daadwerkelijk in de badcel staat? Ja, ik zal even aanzetten. Ja? Hoor je? Ja. Ja, ik hoor jullie bijna niet eigenlijk. Nee, dat maakt het niet uit. Het gaat in dit geval even om jou. Vertel even in het kort hoe oud je bent. Ik ben 17. Mooi, dat is erg kort. Wat zijn je hobby's? Parachutespringen. Parachutespringen, ja. Ja. En dat was het? Nee, ik heb eigenlijk heel veel hobby's, maar ik weet allemaal niet. Ik weet het echt niet. Alles is mijn hobby. Ja, ik begrijp het. Het leven is geen grote hobby. Laten we daar maar op houden. Dames en heren, het eerste optreden in Stenders en Van Inkel. Ilse, Hopman en Paradise by the Desperate Lights. Ik hoor hem nog niet. Ga je gang, Ilse. Ik hoor echt hem nog niet. Ilse. Hallo. Ons item valt letterlijk in het water. Hallo. Hallo. Zing je, Ilse. Ik hoor niks. Ik hoor echt niks. Je hoort niks. Nou ja. Zingen! Leuk. Hallo! Hallo? Geweldige chaos. Oh, hallo? Ze zit gewoon te fuck, hè, dat meisje? Volgens mij ook. Ja, ja. Ik ben te verkloeien. Ja. Ik hoor echt helemaal niks. Nou, okay. Het huurrapport luidt als volgt. Well, let me sleep on it. Baby, baby, let me sleep on it. Oh ja. Okay. In the morning, the morning, the morning. Dag Ilse. Oh ja. Ook goed. Kandidaat. Ook goed. Grand Gala du Douche valt letterlijk in het water. Misschien hadden we de kandidaat iets beter moeten voorbereiden, want daar kunnen we wel veel leren. Oké. Okay. Goedemorgen, wat een uitzending is dit weer. Sta je vreselijk te spreken.
Nederlands multi-megawatt radiostation met vandaag kans op een Red Hot Chili Pepper set, een chart breakout CD van Sabel CD en een exclusief vernieuwde Tigger en Boy speltje. Bovendien een heel fijn t-shirt van de Stone Roses met hun. Die heeft het nu aan. Als je de snipper hit herkent, die je het volgende uur laat horen. Het is 2:48. Hit it! Sorry, die moest er even bij. Ja, best wow. Gaan aankondigingen. Ja, die lekker. Is goed, hè? Ja. Die was lekker, ja. Wauw. Ja, moet je hem hebben? Nee, je hebt hem al. Nee. Nou ja, ik ken die gozer die het doet. Wel grappig, hè? Want wat een waanzinnig, waanzinnig in de gekke zin van het woord idee. Krankale de douche. Die is ongetwijfeld inderdaad zo ontstaan. Weet je, dat je denkt, oh ja, dat, ja, grappig. Ja. Heel erg, ja, inderdaad. En dan die mevrouw, hè? Wat een succes. Ja, die mevrouw was, die zat gewoon te fokken. Ja. Dat, denk je dat, ja? Ja, op een gegeven moment... Mocht je nog leven en luisteren, wil je laten weten of je toen... Weet je ze ook al? Ilse. Ilse. Ja, ja, tegenwoordig coach songfestival mensen. Ja. 17 jaar en als hobby parachute springen. Het gegeven op zich is wel interessant. Ja. Het blijft leuk. Ja. Met iemand onder de... Ja, Schiffers heeft het later natuurlijk gedaan. Hè, met het onder de douche item. Oh ja. Op de maandagochtend show op Hilversum 3. Of misschien hebben we het wel eens Schiffers gejat. Dat zou ook nee. Het is, hij heet tweedehands, hè? Ja. Zit er weer, de rolverdeling is er weer. Ding, ding. Ja. Waar is het drumstel? Ja. Waar is het drumstel? Inderdaad. Ja. Ja, die al was het maar een replica. En die, ja. Ding, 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 ding. Ja. Even kijken, wat hadden we nog meer? Kwekje en Befke in Medialand. Ja. Jawel. Dat was... ja. Zullen we er eentje luisteren? Ja. Ach, jezus. Leuk. Ja, hier ben ik ook bang voor. Nou, valt er ook wel mee, denk ik. Er waren wel, zat veel werk aan die productie. De productie, ja. Ja, dat zal best, ja. En smurfstemmetjes, hè? Zo. Ik wil je even melden dat er een nieuwe single uit is van Prince. Oh. Die heet de New Power Generation. Dat is een beetje slordig als je dan een nieuwe single uit heeft. Dat je gewoon een probeer er wel zwaarder te praten, hè? Inderdaad, ik maak af en toe. Ja. Er gaan gouden momenten. Ja, precies. Bad Dance, zo heette dit liedje. Het was natuurlijk uit de film Batman. Zo blijft het nog 300 jaar aangekondigd worden. Misschien gaat vanuit ook over 35 jaar. Het Bart van Leeuwen dat nog steeds presenteert waarschijnlijk. Uit de film Batman destijds. En dan heeft het toch alweer een soort van aanvullende waarde. Ja, Robby. Een beetje lullig om dat te zeggen. Ja, het is een beetje lullig. Ja. Uit de film Zorro hoort u Batman van Prince. En nu we toch een beetje... Ja, heb je de voorstukjes van Darkman gezien? Darkman? Nee, die nee, hij gaat niet zo. Maar het is wel een soort... Het is een koene ridder. Met een cape om ook en zo. Darkman en Witteman, zij vormen een prachtig team. Morgenavond bij de jubilerende VARA op TV1. Dat hoofd. Oh ja, ze jubileren, ja. Dat is wel, we hadden geen haast, hè? Nee, we hadden lekker de tijd om te lullen. Hier had u advertentie kunnen staan. Ja. Wat zullen we doen? Zullen we tot 10 uur vol lullen? Of gaan we ja hoor. We hebben toch wel spannende dingen. We hebben Batman gehad. We hebben die Darkman van jou gehad. Ja, ik denk dat we wel even dit kunnen doen. Muziek? Welkom bij het enige feuilleton dat nog spannender is dan Medisch Centrum West. Opgenomen in de veilinghallen van Joop van den Ende Producties. C1990. Kwekje en Befke in Medialand. Na op de hoofdhuid gezeten te hebben van Mr. Leugendetector Gert Berg zelf, hebben zij besloten als mediaflooien de uitnodiging voor het VARA-jubileumfeest te accepteren. En na de portier letterlijk over het hoofd gezien te hebben, belanden zij nagenoeg nuchter op dit spektakel. Wat loopt Marcel toch hard voor zijn leeftijd? Dat is een Polonaise, Kwekje. De VARA jubileert. Ze zijn oud geworden. Wist ik niet. Wat een leuk feestje hier. En het is zo'n mooi gebouw met van die fijne mensen en die mooie liften. Ik vind de VARA liften zo mooi. Ja, dan kom je heel snel mee omhoog. Kijk, daar is iemand die dat gedaan heeft. Peter-Jan Rins. Peter-Jan woont nu, die woont nu boven zijn eigen zaak. En dat is dat hij een beetje op zijn geld zit, is dat. Hij deed het toch ook met Angela? Dat moet toch een hele uitdaging voor hem geweest zijn? Ik hoorde dat hij het toch wel eens met haar doet, of niet? Dat weet ik niet. Oh, kijk, daar heb je Astrid. Zij van Astrid Joost. Oh, wat is ze mooi. En wat een benen. Terwijl
al het stromende jongen opgezogen werd. In het scherpe vlooi in ogen van Befke. Op het mooie vuur dat Astrid om zich heen had verzameld. Terwijl mijn tedere vingers. Laat mij nog even meepezen. Wat een mooie satijnen babydoll heeft ze aan. Hè? Dat is niet haar babydoll, dat is haar huid. Die is zo zacht. Astrid, die nogal vaak in het nieuws is vanwege het regelmatig wisselen van mannen, werd opgeschrikt door de aanwezigheid van de baas in huis, Marcel van Dam zelf. Reden voor onze twee helden om de overstap definitief te wagen. Marcel van Dam, wat leuk! Hij is zo lief. We hadden geen haast, hè? Nee. Het feest. Vara is oud geworden namelijk. Zullen we bij hem gaan slapen? Ja, dan doen we heel rustig. Wat is mooi, toch? Lekker. Raadpleeg uw favoriete radiozender volgende week weer. Voor de nimmer boeiende serie. Zeg dat in Medialand. Zo. Je zat niet één goede grap in, hè? Nee, hè? Dat, ik zat ook steeds. Nou, ja, ja de, maar het concept. Ja. Dat vind ik nog steeds leuk. Ja. Twee mediaflooien media, die overal, zeg maar, opspringen. Ja. Ja. Niemand merkt het. Nee. Ja, nee. In de grootste verhalen we dat. Ja. Ja. Ja, leuk. Teksten hadden in deze aflevering in ieder geval iets scherper gekund. Maar voor de rest... Ja. Maar ja, inderdaad, ja. Kwekje en Befke, ja. Jeroen van Baren... werkte daar mee. Ja, ja. Ja, die heeft het verzonnen. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Kwekje en Befke, ja. Ja, ja, de geestelijk vader van BNN, ja. In principe. Oh, ja. Ja. Dus, en Bart... Dus niet BNN, maar van Bart News Network. Ja, ja. Het programma met Bart, ja. Dat ja. Was Jeroen van Baren. Ja, oké. Okay. Ja, daar is later nog een van de vage omroepen uit voortgekomen. Ja, zeker. Ja. Goed ook. Ja, inderdaad. Nou, dan zitten we zo'n beetje in 91. Zijn we daar al? Ja. Ja. Gaan we door tot 2023? Of moeten we ook een beetje slapen vannacht? Ja, nee. Komt nee, goed. Oké. Okay. Ja. Oh, dit is... dit is wel leuk. Dit was in principe de aanleiding van deze podcast. De afscheidstape van Rob Stenders. En dit komt dus uit de schuur van Jeroen. En dan moet je je voorstellen dat ik dan als fan, om het zo even te noemen, dat je dit openmaakt en dat de paparazzen van de laatste uitzending gewoon te gek. Hierin zit. Mag ik even... Ja. Of wil je het voor je eigen houden? Nee, ik heb even twee kopietjes. Twee kopieën, ja. Ja, precies. Ah, ja. Dat is dan de playlist. Zelfs het weerbericht van Meteo Consult. De uitgeknipte berichtjes uit de krant. Noem het maar op. Oh ja. Hier echt een telex-ding ook. Ja, ding van een telex. Veronica Format, oneven uren, ook leuk. Ah. Ja, Only Time Will Tell. Ik weet nog, want dit was inderdaad de laatste uitzending. Dat was de eerste plaat om zeven. En we hadden tegen elkaar gezegd, het wordt gewoon een feestje, weet je wel, de laatste aflevering, niks aan de hand. Ja, maar toch. Ja, toen kwam die Only Time Will Tell, met prachtig volgens mij, volgesproken door jou, met You're Leaving Now als eerste... Als eerste tekst. Toen al mis. Toen al mis. Was de helft, was al aan het huilen. Zeg maar. Dat was heftig. Zullen we even een selectie luisteren van een kleine montage van de laatste Stenders en Van Inkel? Yes. Dit is hem dan. De allerlaatste. 216 keer. 2.332.800 seconden. 648 uur. Stenders en Van Inkel. Veronica. Het hart van de Nederlandse radio. Dit is Veronica. Hi, vast vrienden en vriendinnen. Dan gaan we voor de laatste keer. Het is vrijdag. Alles met drumstel. Maar zien we hier in Vrijdagavond feest.
De Bob Dylan remix. Shaman. Nou, Bob Dylan komen we later in het programma vast en wel tegen. Hoe weet je dat? Ja, daar heb ik zo'n gevoel over. Je kent me een beetje. Bob Dylan komt natuurlijk voor mij. Iedereen is er wel ingetrapt, hè? Iedereen denkt echt dat wij stoppen, hè? Ja. Ja, nou, dat is een hele mooie grap geweest. Die hebben we dus in maanden opgebouwd. Het werkt. En eigenlijk gaan we gewoon volgende week door. Ja, dat vind ik zo leuk. Zo leuk! Goed zo, ja. Ik hoor ook, ja! Hoe is die aanleiding gegaan naar die show eigenlijk, die laatste week? Want wat was eigenlijk de aanleiding dat het stopte? Goeie vragen en hele goede vragen en een uitstekende vraag. Dank je. Ja, nou ja, het was volstrekt onzin, denk ik, om te vertrekken. Ik weet het niet. Er zaten een paar dingetjes, wij waren best wel moe. We hadden even die countdown. Dat countdown-gelul had erin gehakt. Ja, dat had er echt in gehakt. Want dat hadden wij het gewoon allebei niet naar onze zin. Dus daar hebben we best wel leuke dingen meegemaakt en zo. Maar het was best wel... het was gewoon niet leuk. En toen kregen we dat gedoe met dat we even uit elkaar moesten. Stennis even denken, toen werd geschorst. Oh ja. Voor een of andere reden en zo. Dus het was gewoon... Ja. Het was niet meer lollig. En Peter Holland, die wij... Maar ja, die moest eruit, geloof ik. Die was toen, die had er een jaar gezeten. Ja, nou, dat was toch mijn amigo, weet je wel. Dus daar baalde ik ook verschrikkelijk van. Dus ik dacht, ik moet er even uit. Ja. Ik ben al niet zo geestelijk stabiel. Nou, toen al helemaal niet. En ik heb het ook nog wel een keer proberen uit te leggen aan Lex. Want die had ook iets van, wat ga je doen, joh? Want ik ging naar Power FM, hè. Dat was een zender die... Ik heb altijd sterk de neiging om, als ik van een heel grote zender kom... naar iets heel kleins te gaan. Dat is heel onverstandig, maar ik doe het elke keer weer. Maar Power FM, ja, daar ging Peter Holland ook onder naartoe. Oh ja, en daar voelde ik mij zeer verbonden mee. Dus nou ja, het was even op. Ja. En dat wil niet zeggen dat ik niet de week daarna natuurlijk echt spijt had. Want ja, wat geef je op? Ja, ik weet nog wel, ik ging voor het eerst naar Power FM. En zoals ik al zei, die waren dus niet in de ether te ontvangen. Ze zaten samen met Radio 10 in één gebouw. Ja. En Radio 10, dan liep je naar binnen, kantoor van Jongs Hoer, die daar de baas was. Die kende ik ook uit mijn VARA-tijd nog. Ik was zijn opvolger bij de Verrukkelijke 15. En dan zag je een landkaart met de plekken waar je op de kabel zat. Oh, en ja. Bij Radio 10 het hele land. En bij Power FM een stuk of zes. minimale plaatsjes. En dan rij je erheen. En dat was ook een mooi en gulzig lesje in nederigheid. En dan, ik had toch even Radio 3 opstaan, Veronica. Wessel van Diepen, die had mijn middagprogramma overgenomen... Ja, dat klonk natuurlijk uitstekend. En ik had al de drie weken daarvoor tot mijn grote ongenoegen de jingle moeten instarten. Radio Veronica wordt alleen maar beter. Ja. En dan rij je daarheen en dan kun je je eigen zender waar je dan naartoe gaat. De grote avonturier gaat naar zijn eigen zender niet ontvangen. En dan hoor je dat best wel van Diepen daar glorieus het programma maken. Waarvan je dacht dat het ook wat voorstelde. Ja, in de s'avonds tijdens, laat maar zeggen, de Stennis van Inkel tijd... Die vrijdagavond, dat was echt verschrikkelijk. Ja, dus dat om die mee te maken toen je er niet meer aan mee kon doen. Ja, toen dacht ik, godverdomme, te vloeken. Wat heb ik gedaan? Nu netjes, wat heb ik gedaan eigenlijk? Ja. Want hoe was dat voor jou, Jeroen? nou, dat was best wel een lastige periode. Ik begreep ook niet helemaal precies waarom nou... Ik vond het ontzettend jammer, want we hadden samen iets opgebouwd. Ja, we zaten er lekker in ook. Ja. En die show is echt goed. Ja, want ik heb natuurlijk met Adam gewerkt. Dat was hartstikke leuk, maar we gingen gewoon zitten en deden wat. Mm-hmm. Maar wij gingen ook echt wel het programma goed voorbereiden. We gingen 's middags vaak al lullen erover. Ja. Dan kijken naar de papiertjes. Ja, hier, een heleboel dingen klaargemaakt, over nagedacht. Echt voorgeproduceerd. Ja. Om, en heel veel buitenboord dingen. Je hebt de gekke dingetjes, Dus in het begin was het natuurlijk super moeilijk. Omdat Curry was gewoon niet te vervangen.
dat probeerde ik ook niet, dus ik moest heel erg volhouden. Ik ben eigenlijk blij dat toen sociale media er niet was. Want wij moesten echt op gang komen. Ja, ja, ja. Stel toch voor, man, dat je... Die genadeloze afrekening, want Currian van Inkel was zo'n instituut. En dan moet je daar ineens... ik was een ander type. Ja. Dus een beetje verscheurd van, wat moet je nu? Ja. En dan zag je hem daar met al die vormgeving. Toen dacht ik, wat stel ik er tegenover? Ja, ik kan alleen maar proberen mezelf te zijn en een tikje uit te vergroten. En dan kijken hoe ver we komen. Dus als ik het begin ook hoor, dan hoor je inderdaad ook mijn best doen om een beetje mee te kunnen. En later op je, een beetje op je gemak zitten. En ja, op een gegeven moment hadden wij... We hebben elkaar altijd leuk gevonden. En dat is volgens mij ook altijd zo gebleven. Maar we hadden elkaar ook op radio echt ontzettend gevonden. Zeker. Dus het was eigenlijk een krankzinnig moment. Het enige schale troost die ik eruit kan halen is dat we op ons hoogtepunt gestopt zijn. Dat wel. Ja, ja. Dat sowieso. Ja. Dit zijn de laatste seconden. Oh. Moet even de naamjingle doen van Leo, hè? Oh, hier krijg je de cd. Oh, ja, ja. Ja, sorry. Ja, een soort van mijn idool. Dat even tussen aanhalingstekens. Yeah! Johnny Dash! I keep on falling. Dit is de laatste, ja, sorry. Die voicemail van jou erin. Ja, dat wil ik. Contact houden, je zult wel druk hebben, maar... Hé, hey, joh. Ik ga niet weggaan, hoor. Bye. Ja, je hoort hier toch een beetje die... goed, tegen de ster aan. Ja, ja, dit was wat ik had ingesproken toen ik het hoorde. Ja. En dat was eigenlijk heel vers. Ik had het net gehoord. En dit was mijn reactie. Vol op effect bejag. Dit in Break van Aphrodite's Child. Heb ik dit aan het einde gemonteerd. Nou, ik had er zelf ook last van. We zaten echt gewoon. Krokodiltranen is onecht. Hè. Het waren heuse jongenstaande. Ja, het was een ontlading die daar plaatsvond. Want sowieso werkten we natuurlijk tegen naar die laatste uitzending toe. Ja. Dus daar gebeurde wel een echte ontlading. En, ja, want mag ik vragen, hoe ging die laatste week, zeg maar? Want je hebt dan ideeën hoe je die laatste uitzending gaat doen. En hoe leef je dan daar naartoe? Weet je dat nog iets van? Ja, het is natuurlijk wel heel erg. Weet je, ik zat in een ontkennende fase. Ja. Ik hoor mezelf net ook zeggen, we gaan volgende week weer door. Ja. Ik had het liefst ook gedaan. Dat denk ik ook. Nee, maar voor jou, Jeroen. Ik bedoel, je was natuurlijk ook al, want er staat op Studio Almere Haven. Dus dit was... Mag eens kijken? Ja, dat staat erop. Dat is dus bij jou thuis in de studio gemaakt, waar jij het over had eerder. Dit was dus mijn therapie, om ermee om te gaan. Ja. Zo'n band in elkaar maken. En gewoon kijken. Ja, en dit is natuurlijk in de analoge periode. Dus om zoiets in elkaar te hangen. Daar ben je veel tijd mee kwijt. En dat was voor mij eigenlijk ook een goede manier om afleiding te hebben. Om ook niet al te veel over na te denken. Misschien is het leuk als bonus bij deze podcast aan het eind om hem dan daarachter te zetten. Vinden jullie dat goed? Of zeggen jullie van nou... De hele uitzending? Nee, die afscheid. Natuurlijk. Ja. Dus de bonus is hierbij geregeld. Even een vraag voor jullie. Welke voet zette Neil Armstrong als eerste op de maan? Dat was ook voorbereiding. De linkervoet? Dat is correct. Okay. Hey. Omdat ik het heb gelezen. Leuke vragen. Ja, er zitten leuke vragen tussen. Ja. Maar insane was het. Maar ja, weet je, het grote gebaar, het afscheid, weet ik veel. Ik wist ook niet zo goed waar ik zat in het leven. Nee. Dus, maar goed, het heeft in elk geval veel nadenken opgeleverd. Eigenlijk een prachtige laatste uitzending. Dus misschien wil ik het absoluut een beetje met een groot gebaar afscheid nemen. Ja, want ik begreep het ook niet. Nee, met mij nog iemand. Moet je even luisteren wie dat was. Stenders en Van Inkel is een deel van mijn leven. Ik was 12 toen ik het voor het eerst hoorde. En dacht op vrijdagavond, ja, dit is het. Dit vind ik leuk, dit is tof. De muziek is tof, die gasten zijn tof. Het is vrijdagavond, 7 uur, het weekend is begonnen. Zij vertelde mij eigenlijk wat ik leuk moest vinden, wat ik goed moest vinden. Humor, romantiek, de energie, de sfeer, alles klopte aan dat programma. En ik dacht altijd, dat wil ik later ook als ik groot ben, zo'n programma. Nou, in zekere zin is dat ook gebeurd met de Extra Weekend. Maar we zijn natuurlijk altijd schatplichtig aan Stennis en Van Inkel. Want ja,
dat was het origineel, wat ons betreft, tenminste wat mij betreft, en nog steeds. Ik ken hele uitzendingen uit mijn hoofd van die vrijdagavond. Ik ken de laatste uitzending van Stennis van Inkel. Ik heb gehuild bij de radio. Ja. Oh. Ik weet precies welke plaat er werd gedraaid. Ik ken de uuropener, de opener om 8 uur, de opener om 9 uur. Ik weet gewoon hele showpreps van dat programma uit mijn hoofd. Dus ja, het was een way of life voor mij. En toen zij stopte, ging er voor mij echt een boek dicht. Vond ik zonde. Ik heb gesnotterd. Hmm. Echt wel. Ik heb het gewoon voor het gebaar gedaan. Ze waren voor mij belangrijk. Ze hebben mij gedeeltelijk opgevoed. Huh. En eigenlijk ook een beetje gevormd als radiomaker. Geert Ekdom. Ja, we krijgen nog een kickback van je salaris. Jij schijnt tegenwoordig het beste te verdienen van ons allemaal. Dus, maar je hoort heel veel jou, hè? Ja. Bij Gerard. Vind ik wel, hoor. Ja, ja, dat is ook wel zo, ja. Ja. Ook wel een tandje ik, maar heel veel jou. Ja, het mooie is, hij is eigenlijk inderdaad jouw muziekkennis, jouw parate muziekkennis. Dat zeg ik. Heel snel meteen ook een titel en een artiest of een muzieksoort of een anekdote ergens bij. Met een beetje de disjockey-stijl van mij. Ja. Ja. Nou, we hadden geen betere opvolger kunnen wensen. Nee, nee, dat was ook geweldig voor de latere, inderdaad. En hun afscheidsuitzending was weer gerefereerd aan jullie destijds. Ja, ja. Ja, ze deden daar ook nooit moeilijk over. Nee, op een gegeven moment hadden wij ook een grappig effect op 3FM. Omdat zij zaten met extra weekend tot 10 uur. En dan op de vrijdagavond op 3 zat ik erachter met Fred en met Jelmer en ook zo'n onzinshow. Ja. En ik hoor hem nog een keer, zat ik in de auto onderweg daar naartoe. En toen zat iemand tegen Gerard te zeggen van ja, die gasten die daarna zitten, die doen jullie na. Oh, echt? Ja, en proberen ook zo'n show te maken. Oh, okay. En toen heeft Gerard echt gewoon een hele dikke aanloop genomen. Heeft gezegd, nou, dat is historisch misschien beter net bij de radio, maar het is toch wel echt andersom. Ja, nee, precies. Ja. Heerlijk. Op een gegeven moment kom jij terug, Rob, bij Veronica. Heb ik ook gehoord, ja. Ja. Waarom is er toen geen Stennis en Van Inkel meer gekomen? Wilden we niet meer, denk ik, of wel? Nee. Wacht even, ook welke periode hebben we daar? Nou ja, dus, dat is vanaf 93. We hadden sowieso, als ik me niet vergis, de zaterdag. Ja, ja. Het Veronica en geen avond. Nee, en... Oh ja, dat was. Ik denk dat dat de reden was. Wel de nacht. Wel de nacht, ja. Daar heb ik Shock Radio. Daar heb ik ook nog aan meegedaan af en toe. Ja. In die paardenclub onder andere. Ja, dat is waar. Oh, ja. We hebben de Stennis van Inkel reunie in de paardenclub gehad. Ja. Floortje was erbij, Floortje Dessing. Ja, dat is ook mooi, hè? Want die je moet toch ook denken. Veel meer deugen dan Floortje is bijna onmogelijk. Het is bijna niet te geloven dat hij mee heeft gewerkt aan dat non-intelligentie van de Nedermedia. Shock Radio. Ja. Dus die zat in die parenclub. Ja, dat was een hele gekke uitzending, want wij waren de meest onvolwassen. Dus iedereen liep daar eens een nakeer rond en deed daar dingen die je verwacht in een parenclub. Maar wij vonden het, wij liepen daar als pubers doorheen. Wij vonden het gek. Ze hadden gezegd, jullie moeten eigenlijk ook naakt. Ja. Oh. Maar we hadden zitten soebatten, we hadden onderhandeld. We zeiden, nou, dan doen we wel naakt, maar dan trekken we een badjas aan. Ja. En maar we hadden natuurlijk stiekem daar boxershort en de hele rambam onder. Maar goed, Dus, Fred ging ook nog, die deed daar interviews, die ging naar de pijpwand en zo. En die ging dat gewoon in geuren en kleuren vertellen. En jij had volgens mij James Brown klaarkomalarm of wat het ook was. Orgasme-alarm. En dat ging daar door die hele tent heen. Ja, volgens mij heb ik daar een stukje van. Ja. Baby, why don't you kill me? Dat was Beck. Hebben wij Amsterdam aan de telefoon, een paar uit Amsterdam. Of gaan we even naar Unico Glory op de gang? Nee, we hebben als het goed is aan de telefoon Roderick Zandgraaf. Oeh. Hallo Roderick. U spreekt met Roderick. Vrouw, vriendin-minnares. Goedenavond. Dit hoeft niet lang te duren voordat ik het door heb, hoor. Dat is Simone, toch? Ik weet het al. Ja, was dat? Ja. Morning. Ja, Simone wel af. Ah, oké. Okay. Ja. Hallo. Schat. Hallo, madame. Gaat het met jou? Had ik mijn jas nog bij u, toevallig? Mijn jas? Jouw jas. Mijn jas, ja. Jouw jas, niet alleen jouw jas. Je bent je boxershorts vergeten. Oh, ook nog. Ja. Madame. Ja? Mag ik het antwoord op onze vraag die wij eerder gesteld hebben? Wat is op zijn Griek? Nee, ik heb eerst een andere vraag. Ja? Wie bent u? En waarom praat u zo close met mijn vriend Van Inkel?
u, meneer Stenders, bent ook uw boxershorts vergeten. Oh, u ook al. Maar wie bent u dan? Mijn naam is Madame Dubrovski en naast mij zit niet Roderick Zandgraaf, maar Roderick Zandraf. Oh, sorry. Ja. Roderick Velo zat er toen naast. Ah, oké. Okay. Ja, natuurlijk. Ja. Heeft te maken met Moussaka. Men moet het bad vullen met... Gaat het allemaal over? Namen ook toen de tijd, hè? Dat is... ja, ook toen de tijd, ja. De gesprekken gaan... En dan ga je erin zitten, met z'n tweeën. En dan glibbert men... Oh my god. What's going on? Men glibbert dan zo langs elkaar heen, ja? Ja. Dat is het eigenlijk. Oh, dat is op het Grieks? Ja. Kijk, dan hebben we toch weer wat. Oh, komt er iemand klaar hier? Oh, dit is wel het goede antwoord, Jeroen, want ik weet dat natuurlijk weer niet. Nee, dit is niet het goede antwoord. Als Tilburg kijkt met vragende kinderen ogen. Nee, is niet wel. Wat dan? Het spijt me. Nou ja, zo doen wij het in ieder geval. Dat is wel een briljant. Oh, dat is wel eigenlijk een inside joke. Ja, het was een beetje een inside joke, ja. Maar het was wel een beetje vaag. Ja, het was vaag. Maar goed, die hele uitzending was vaag. Maar het die was, hele uitzending was vaag, ja. Ja, daar liep alles door elkaar heen. En wij waren nogmaals de enigen die dat allemaal heel sensationeel vonden, wat daar gebeurde. De rest had iets van, ja, het is toch volstrekt normaal. Doet toch niet zo kinderachtig. Dat was een beetje... Ja, dus de mensen die daar waren, die daar normaal gesproken kwamen, ja, dat, die hadden toestemming gegeven, daar loopt een radioprogramma rond. En wij waren hysterisch, want ik was daar nooit geweest. Tuurlijk niet. Nee, dus maar Fred met die pijpwand vergeet ik echt nooit meer. Nee. Jezus, ja. Dat was in Amsterdam-Noord. Ja. En ik heb wel wat familie wonen in Amsterdam-Noord. Ja. En dan ging ik op zondag op verjaarsvisite bij tante Co. En dan reed ik langs dat industriegebied waar die paardenclub was. Ja. En dan zei ik altijd tegen Sander, ja, we zijn hier achter met Sjok geweest. En toen ik dat voor de 1000ste keer deed, toen zei ze, ja, ik weet het nu wel. Ja. Deze uitzending wordt een beetje bestempeld als zeg maar eerste reunie-uitzending van Stennis en Van Inkel. Zien jullie dat ook zo? Of hebben jullie gewoon deze uitzending? Nee, hè? Nee, we hebben zoveel uitzendingjes nog gedaan. Ja. Want tussendoor bij mij thuis nog een keer ook. Al hadden we net volgens mij week... KWF-week. Ja, maar dat is al een keer eerder iets geweest. Oh, sorry, ja. Oh. Maar nee, sorry. Ja. 1998. Oh. Jullie deden de Mad Club. Jij was inmiddels naar 3FM verhuisd. Mm-hmm. Samen met Corné en Kobus zat er ook bij. Ja. NPR's Mad Club. En het was de laatste uitzending. Want daarna zou Isabel beginnen op 3FM. Oh, ja. Dat was precies. Met Dennis Hubé. Die was er volgens mij ook bij, ja, inderdaad. De Beastie Boys en de Fat Boy Slim remix van Body Movin' en Van Inkel. Wat hebben we er nou allemaal in zitten vroeger? Behalve de IRI top 10, dat was toch niet het enige? Nee, we hadden altijd een onderwerp. Dan riepen we, wat vind je hiervan? Bel nu. Ik kan me niet meer herinneren. Wel. Aderverkalking. Alzheimer's. Wat hebben die natuurlijk van die berichtjes? Minimix. Ja, de minimix, die komt er dan ook aan vanavond. Unico. Oh ja. Met Unico, ja, natuurlijk. Ja. Die hadden we ook nog, ja. En de bladen natuurlijk. Voor de rest lieten wij onze persoonlijkheden... Was het dat? Was het alles? Schitterend. Verder was er niks? Nee, ja, maar dat is toch altijd zo met dat soort dingen? Man, we hadden toch een miljoen onderwerpen? Of vergis ik me daar nou weer? Ja, nee, maar we produceerden veel dingen. We hadden verschillende... Ah, wij? Unico. Nee, we hadden ook wat dingen geproduceerd om op... Waar bijvoorbeeld Buffalo Bob en de Rinkelstars. Oh ja. Dat soort dingen maakten we. En toen blijft het al lang stil. Ja, die Buffalo Bob en de Rinkelstars, die heb ik wel bij me. Maar is dat de belangrijkste cover van de jaren 90? Had ik dat al gezegd? Niet onder onze eigen naam, want dat durfde ik niet helemaal. Nou, dat mocht dat niet. Maar hier was het dus al ophalen van herinneringen. Dus dit was echt al wel een reunie-uitzending, kon je zeggen. Dus eigenlijk maken we nu een podcast waarin we herinneringen ophalen. Terwijl we luisteren naar Stennis en Winkel die herinneringen ophalen. Met wel die twee hoogtepuntjes. Om even te initiëren hoe... Ja, hoe lang dat nog geleefd heeft in Nederland? Nou, dat... Ja. Ja. En KWF inderdaad, dat was inderdaad bij jullie thuis. Ook nog een Radio 555 uitzending. Voor Haiti. Ja. Ja. Dat was heel bijzonder. Ja. Ja. Want toen zag ik een Rob Stenders die eigenlijk heel veel volwassener was geworden... dan de Rob Stenders waar ik dat programma mee samen had gemaakt...
En dat viel mij op dat hij waanzinnig goed geïnformeerd was over alle current affairs, alle dingen die op tv gebeurden. Dan kwam er iemand voorbij en dan wist hij meteen uit welk televisieprogramma hij of zij kwam. Oh. Ja, dat viel me echt op. En Rob had altijd een beetje een soort van terughoudende, verlegen houding in Stenders en Van Inkel toen wij het deden. En hij stuurde mij altijd voorop. True story. Ja, en toen bij Radio 555 toen zag ik, bam, hij liep zo op, hoe heet die voetbaltrainer af, die voorbij kwam lopen. Hidding, ja. Hey, Guus, kunnen we even lullen, want dit en dat, zo. En dan kwamen er drie soapies voorbij. Nou, ik was helemaal afgehaakt bij de soapies. Dus ik wist begon niet wie dat waren, maar hij wist dat wel. Laat dat ook een proces zijn geweest. Want bij Stennis en Van Inkel voelde ik ook natuurlijk, nou ja, Jeroen Van Inkel, dat is de man. En ik zit aan de zijkant en ik schuif een beetje aan. Ik ouwehoer een beetje mee. Verlegen en ik moest alles nog ontdekken. En ja, dan is het natuurlijk hartstikke fijn als iemand dat allemaal voor je doet. En dat je zelf heel comfortabel groter kunt groeien. Maar ik vond dus die stijl heel erg leuk. Want bij de VARA zat het erin dat ik, laten we zeggen, Jan Douwe, Kroeske of Leo Blokhuis zou worden. Ja. Dus niet zoveel belangstelling voor entertainment en onzin en gekke jingeltjes en zo, maar gewoon echt heel fundamentalistisch in die muziek. En bij Jeroen Van Inkel ontdekte ik dat af en toe zijn Rick Astley hartstikke leuk is. Ja. En dat je ook over de roddelpers kunt lullen. En ik heb echt radio leren maken op een hele andere open manier door Jeroen. En toen dacht ik, toen ik daar min of meer alleen voor stond en andere programma's ging doen, toen dacht ik, ik wil niet meer terug alleen in die muziekrol. Daar zoek ik wel altijd een zolderkamerhoekje voor of een nachtprogrammetje. Ja. Maar ik wilde gewoon, wat ik geleerd had. Ja, en toen moest ik op een gegeven moment zelf de kar trekken. En dat gaat dan ongemerkt. Dat je steeds meer de regie over je eigen programma hebt. En ik had ontzettend veel aan wat ik bij hem heb afgekeken. Ja. Behalve de techniek, dat lukte me niet. Ja, je hebt een hele goede techniek. De snelheid in techniek nooit. Ja. Maar voor de rest, jij zag dat toen. Dat was gebeurd. Ja, ja. Ik heel duidelijk, ja. En toen? Ik was er ook een beetje van onder de indruk, ja. Ja. Nee, echt. Ik dacht echt van, wow, deze man heeft even een sprongetje gemaakt. Ja. Maar ik had inmiddels ook wat even op die ochtendshow gemaakt. Met Fred had je die ochtendshow lange tijd gemaakt. Gekke dingen allemaal. Jullie waren nog getrouwd met elkaar. Getrouwd. Ja, precies. Petty Bart had je nog een klisma gekregen. Weet ik veel wat je allemaal. Dus dat zijn echt wel heftige levenservaringen. Maar wel leuk. Ik had het nooit kunnen maken zonder Stenders Van Inkel. Dus, ja, dat heeft jou dus eigenlijk gevormd. Zeker. Ja, zeker. Ja, precies. Ja, de radio, de KWF-week. Hebben wij nog even een klein beeldfragmentje van de zolderkamer van Rob. Oh, ja. Ja, en dat is dan het begin van Stenders en Van Inkel met The Simple Minds en Waterfront. Ik ga heel even rustig. Rob Stenders, wat gaat er op dit moment door je heen? Ik vind het bizar. Ik zit weer in een hallucinatie, zoals de hele week eigenlijk al. Maar dit kan dus niet waar zijn. Ik heb Willem van Hanegem ontmoet, ik heb iedereen ontmoet. Maar het is Stenders en Van Inkel reunie, dat is onzin natuurlijk. Ja, we hadden eigenlijk altijd afgesproken dat we het nooit zouden doen. Nooit. We hebben het één keer gedaan, voor Giro 555. Dat ja, was ook niks, hè? Nee, was ook niks. Nee. Dus, ik heb dus het hele team bijna bij elkaar, hè? Ja. Ik heb Mario de Pizzaman zelfs. Volgens mij hebben jullie wel eens ooit minnaressen gedeeld. Maar dat was uiteraard veel voor je getrouwd was, Jeroen. Uiteraard. Oeh! Ja. Slecht. Ja. We hebben Unico Glory hebben we ook hier. Die heb ik vandaag speciaal voor deze gelegenheid bijna 3 maanden uit de bias weten te houden. Dus ik zeg, nee, hij gedraagt zich goed vanavond, dan is hij hier. Er is één iemand waar ik het telefoonnummer halverwege de rit van kwijtgeraakt ben. Dat was eigenlijk de hardste van ons allemaal. Marielle van den Berg, weet je nog? Ja, dat weet ik nog. Ja, wij hadden de reputatie dat wij, als we de IRI Top 10 bijvoorbeeld deden, dat we schandelijk hard waren. Maar de enige die echt keihard was, was Marielle van den Berg. Dus ik dacht, ook vanavond hebben we die nodig. Die heb je gebeld? Ja. Daar is contact mee geweest? Echter? Ja. Nou ja, echter. Ik heb 1 keer gebeld en ik heb gezegd, kom je? Ze zei, ja hoor, ik kom. Maar ik ben vergeten te appen wat het adres is. En ik had dus het adres ook niet meer. Dus het wordt heel spannend of Marielle van den Berg ook komt. Maar we gaan het allemaal meemaken vanavond. Ja, zullen we gewoon even de show wederom op de rood zetten? Want en daar is hij weer. Ja. De kickstart. Ja, mooi. Ja, met Roepstel. Ja,
Jullie hadden wel een drumstel, ja. Heel goed. Mooi. Ook wel leuk dat hier weer beelden van zijn. Ja, zeker. Ja, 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 ja. Ja, dat is natuurlijk nu tegenwoordig makkelijker. Je laat de webcam meelopen en je hebt het beeld natuurlijk. Ja. Ja. Jij had al de hele week radio gemaakt. Ja. Ja. Oh ja. Jij zat in een soort van hypnotische stand. Ja. Dat jij bleef maar lullen. Ja. En dat was eigenlijk heel knap. Maar op een gegeven moment, ik kwam daar even koud binnenlopen. En ik dacht, we gaan weer eventjes een Stenders en Frinkels show doen. Ja. Een beetje doorknallen in ieder geval. Maar ik weet wel dat ik daar dacht van, zullen we gaan? Kom, we gaan. Maar het komt niet. Nee. Jij zat toen op Radio 5, toch? Bij NPO 5. Net. Ja, net. Nee. Net nog. Even denken hoor. Oei. Welk jaar was dit nou, zei je? Het is 2018, denk ik. 2018, ja. Ik zat bij Q. Ah, ja, juist. Bij Q Music in de middag. Ready. Lekkere hits draaien. Lekker iets. Hits draaien, ja. We hadden bijna vergeten, Minimix inderdaad. Ja, dat is toch. Jezus, die moeten. Mogen we de pingel even draaien, Jeroen? Uiteraard. De intro. Ja, de intro. Mogen we doen? Ja. Ja, ja. Escape while you can. Ja, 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 ja. Run, boy, run. Even luisteren. Jermaine Jackson heeft dit gemaakt. Dit is zo gaaf. Escape while you can. Run, run, go now, run. Yeah. All systems running. En dan kwam er altijd een wachtwoord. Wat was dat met dat wachtwoord? Het wachtwoord is om een minimix te starten. Ja, voor de mensen die het op willen nemen. Oh, ja, want dit is altijd te wachten. Ja, dit werd ontzettend vaak opgenomen. Ah. Dus daar was het wachtwoord. Hij was ook bij Currie van Inkel al Benny Brandt. Hij was een soort heilige. En voor mij was het de gozer die koeienbellen mixen maakte. Van dingen waarvan ik dacht, die hebben geen nieuwe uitvoering nodig. Want daar is de definitieve uitvoering al van gemaakt. Dus zo zijn wij begonnen in onze relatie. Ja. Hij vond het ook niks. We hadden het net over dat met die sokjes over de mengtafel lopen. Nou, hij had iets van, dat doe je bij thuis, bij jezelf toch ook niks. Zeg je wel. Which is true. Ja. Ja, hij moest daar ook wel om lachen, Jeroen. Want als die minimix van hem begon, pleurde ik gewoon dingetje dicht, weet je wel, het spiekertje. Maar Ben Lieberand was er. En hij was normaal gewend bij Currie van Inkel. Dat stond dan 10 minuten keihard. En dan moest je naar de meestermixer luisteren. En daar kwam ik. En hij vond het ook helemaal niks. En ik zei, we maken het uit. Ik vond het een hele hinderlijke onderbreking. En ik kwam er toch wel vrij snel achter. Het is allemaal goed gekomen hoor, want ik had dat respect groeide wel. Het was echt in de beginperiode dit. Ja, want ik zat in een hele andere hoek. Dus ik dacht, who cares? Maar hoeveel mensen, ook nu nog steeds. Ah, die minimix vond ik echt te gek. Joh. Iedereen nam dat programma op. En ik dacht, in al mijn ijdelheid, dat komt omdat wij zo leuk zijn. Maar superveel mensen namen dat ook op vanwege die minimix. Zeker. En ik werd mij ook steeds duidelijker, ook zijn status op de wereld natuurlijk. Phil Collins belde hem ook, wil je een minimix maken? Ja, dus op een gegeven moment dacht ik, oh Rob joh. Gozer. Dus hebben wij een keer een goed gesprek gehad met mijn vriend Jeroen. Ja. Als intermediair. En dat is goed gegaan. En dat is echt wel enorm opgeknapt. Dat was echt een item wat erin moest blijven zitten. Ja. In Stenders en Inkel. Ja, dat vond ik wel in ieder geval. Ja. En er kwam zoveel reactie op binnen. En ik vond het ook heel leuk. Ik vond dat hij hele knappe dingen maakte. Absoluut. En hij heeft echt wel... Dat was een beetje natuurlijk waar wij... niet wij als Jeroen en ik, maar...
Ben en ik wel wat ruzie over hadden. Ik dacht allemaal, ja, dit is toch altijd hetzelfde met die koeienbellen. Ja, dat vond ik in het begin. Weet je, nou, dan verdiep je meer in iemand en hoor je die dingen. Maar we zaten hele knappe dingen tussen. En dan riep ik het ook. Maar ik was toen ook zo stom dat als ik er een keer dan niks aan vond, dan zei ik ook van niks. Dat was echt gewoon. Een kroontje van zijn hoofd pakken en erop stampen. Dat was het een beetje. Nou ja, vandaag de dag is het ook heel makkelijk om aan aparte sporen van tracks te komen. A cappella delen, basloopjes, gitaarriffjes. Dat is altijd wel ergens vandaan te slepen. Toen was dat schier onmogelijk. Ja. Ja. Dus wat hij deed was heel knap. Hij pakte dan gewoon de originele track. Ja. En deed daar dingen bij, haalde ook dingen weg. Hoe hij het allemaal deed, I don't know. En daar maakte hij dan toch een nieuw soort mix van. En dat was ook wel populair bij de mensen. Want enorm. Remixen vond men toch interessant. Ja. Ook al kenden ze het nummer. Ja. Dat kreeg toch altijd een zekere lading mee. Sneltreincursus ook. Hè? Want twee platen over negen was het, geloof ik. En ik dacht, naast een keer vier platen over negen is het er ook niet toe. Nee, maar dat kreeg ik vrij snel in de gaten. Ja, zelfs zonder sociale media kreeg ik al in de gaten. Dat was niet de bedoeling. En toen ik er naar ging luisteren, want dat moet je dan doen. Dan moet je ook met je arrogante hoofd er even een keer naar gaat luisteren. Dat je wel denkt, oké, deze is wel gewoon echt goed. Weet je, Hier ging het een keertje mis, helaas. En die moet weer uitgezonden worden, zeker. Het wachtwoord is wachtwoord. Wachtwoord. Wachtwoord! Ja. Wachtwoord! Je moet het woord wacht niet zo letterlijk nemen. Hier bewegen meters, dus... Wachtwoord! Je moet even een knopje indrukken op die selectierail. Selectierail? Ja. De derde van onder, volgens mij. Ik probeer het net eens, hè? Nee, is hem niet. Probeer eens een andere. Selectierail. Opa, daar was hij. Boing. Ja. Oh, dat was de uitzending die erin kwam. Die daarboven, die ja. Nummer 2, Yvonne. Oh, dat is Carrie Tefse. Ook leuk. Wat wil dan betekenen? Die daaronder zit. Dat was Carrie Tefse. Nee, die daaronder zit. Deze. Oh, dat is weer uit, heel bruggig geluid. Waarom weet het nou niet? Dat weet bijna niemand. Eddie, doe er wat aan. Eddie, ons. Nou, dit gaat nog even door. Ook hier namen we weer de tijd, hè? Ja, maar dat is ook een moment om de tijd te nemen, dit. Dat is waar. Precies. Dit is iedereen die luistert nu, hè? Ja. Wanneer krijgen we een nieuwe mini? Ik heb nog wat namen, Rob. Oh, ik al probeer het te redden. Straks. Hij heeft het gedaan, dat stomme ding. En je hebt misschien nog wel wat aardige suggesties voor onze 7 vrije weken. Zeker. Dat we met z'n allen in een palingrokerij konden gaan werken. Daarnaast waren er mensen die maakten ons erop attent dat we best misschien een leuke film konden gaan maken. Erg leuk was ook degene die kwam met het idee om allerlei lege videocassettes en audiocassettes te kopen. Nu alle radio- en televisieprogramma's op te nemen. Ja, daar is hij! Ja. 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 Dan moeten deze dan in januari te gaan afkijken als we niet meer in de lucht zijn. Ja, dat is wel aardig, denk ik. We hebben er nog een paar meer, maar die bewaren we voor straks. 064-364, voor als je hier nog wat aan toeveel wil voegen. Want we zijn er niet helemaal over uit of we dat wel zo leuk vinden. Ja, nou, het wachtwoord. Oké, ik probeer het gewoon nog een keer. Het wachtwoord is wachtwoord. Everything's ready. Ja! En daar kwam hij. Heerlijk, de selectierail. Mijn verbazing, techniek. Ja, nou, maar dit, Jeroen, herinner ik me wel van vele momenten. Dat jij even mee moest kijken op die tafel en die hier links, die rechts. Jan-techniek. Ja. Ja. Ja, toch heeft het een. Toch heeft het wat, zo'n chaos. Ja. Ja, ik vind het toch leuk. Ja. Chaos. We hebben een nieuw programma. 6 bandjes achter op de bank staan. Dat heet de archiefband. Bij jou ligt er een dobbelsteen, Jeroen. Oh, ja. Als jij eventjes zo vriendelijk wil zijn om even de dobbelsteen te gooien. Gewoon hier? Ja, ergens. Of ik gooi hem. Gooi hem maar gewoon in de ruimte, dat maakt niet uit. Even kijken, ook al een bandje erop. Hij geeft het getal 1. Nou, we staan naar 1 tot en met 6 bandjes. Het item is dat. Dit is. Kun je even kijken of de selectierail. Ik zal even de selectierail goed zetten voor Jeroen. Ja. Dit zijn banden uit jouw archief. Ja, graag. Ja. En we gaan even.
Het is gewoon willekeurig zijn ze er neergezet. En we gaan gewoon kijken wat erop staat. En misschien komt er nog iets leuks uit. Wie weet. Ja. Weet je het nog? Ja, tuurlijk. Ja, kijk nou. Even kijken. Het leven toch? Ah, is mooi. Ja. Tof, we kunnen beginnen. Ik hoor zojuist dat die twee lijpjes kunnen beginnen, joh. Ja, dat moeten we niet doen. Dat moeten we niet. Daar moeten we gewoon niet over lullen. Dat moeten we gewoon niet doen. Dat moet je gewoon niet doen. Dit is Kwekje en Befke in Medialand, aflevering 1827. Gooi nog maar een keer. Gooi nog maar een keer. Nou, dit is een ruwe band of zo. Ja, ik denk het. Waar ja. we los de stemmen hebben opgenomen. Zullen we ook wat walmen, of niet? Ja, ja kijk. Is dit links, rechts? Ik heb toch in. Nou ja, de dobbelsteen heeft gesproken. Ja. Nou. Moet Rob ook een keer de dobbelsteen... Mag ook? Ja, dat is een goeie. Uitstekend idee. Jullie zijn met z'n tweeën. Revanche, waarom mag hij weer die dobbelsteen gooien? Nou, dan moet ik een selectiereel in de gaten houden. Ja, ook. Oh. Oh, goed. Wat hebben we? Vier. Oh ja. Oké. Okay. Ja. Nou, als bonus krijgen we natuurlijk nog zometeen de afscheidsband van Rob. Ja, daar wil ik graag afscheid van nemen, ja. Nog één keer draaien we hem. Hey, dit is ook een mooie vraag trouwens. Wat? Het komt uit die voorbereiding van het laatste show. Wat is de eerste dag van de week? Oh, zondag. Ja. Ja. Ik zou toch gezorgd hebben dat we ooit waren begonnen bij maandag, maar ik vind dit goed. Wat is de meest populaire volkssport na in een nudistenkamp? Oh. Dat is de vraag die er echt staat. Wat is de meest populaire netsport in een nudistenkamp? Volleybal. Ja, ik improviseer maar wat, hè, zoals ik gewend ben. Als er even niks is. Wat is de op één na hoogste bergketen ter wereld? Ik weet het. Eens even luisteren wat hierop staat. De Andes. Wat? De Andes. Bedankt voor jullie belangstelling voor mijn vraag. Ja, sorry. Ik was helemaal geconcentreerd. Een band ondersteboven op de bandrecorder aan het leggen. Oh ja, ja. Dat is... Oh, dat is ook spektakel. Ja. Dat is niks. Net als ondersteboven lezen. Even kijken. Was dat deze doos? Kijken. Ja. Dat is, ik denk dat het iets, helemaal... iets van ruis in de achtergrond hoor. Ik ga kapot als we weer een kwekje in Bevke hebben. Nee. Nee. We're here. To rescue the fair princess from the clutches of an evil dragon. Standards van Enkel. Nou, dit is een jingleband. Ja, het is een jingleband. Een aantal producties. Ja. gemaakt ten behoeve van de Stenders en Van Inkel show. Volgens het etiket krijgen we nu Vangelis rondloper. Nou, die begon. Dat was hem. Dat was in ieder geval het begin. Het is snipperig. Ik herken het. Maar... Stenders. Music, please. Van Inkel. Oké. Okay. Dit klopt niet? Jawel. Oh, okay. Ik denk het wel. Ik denk dat die andere dingen... Met wie zit... Hier staat, moet nog neukgeluiden voor. Dit is geweldig. Stenders. Van Inkel. Nou. Ja, dit zijn diverse losse componenten. Stenders en Van Inkel Shout. Ja. Bedje Tubes into Rock'n'Roll. Oh ja. Dat is denk ik een heel goed bedje. Dit is Vangelis. Vangelis rondloper. Zie je daar. Chariots of Fire. Nee. Nee, qua rondloper. Oh ja. Wow. Ding, ding. Zit er nog in, hè, jongens? Ja, je zit er nog in, ja. Zit nog in die vibe. Ik denk dat dit 203 miljoen lichtjaar duurt. Oké. Okay. Want het ik heb wel... eventueel dat tubesbedje, heb ik los eventueel. Ja, die was wel heel gaaf volgens mij. Wat zei Tangerine Dream. Die gebruikte je vaak, dat was mooi ook. Vond ik mooi. Oh, ja. Sorry. Deze bedoel je? Dit is de tubes. Ja. Heerlijk. Ja. Kijk, hij loopt nog steeds. Vangelis is nog steeds bezig. Ik kan hem wel even een stukje vooruit. Ja, kan.
En van die kant. Oh, zo. En met deze. Kijk. Even kijken wat er nu komt. Excuse me. Oh, dat is weer een... We're here. Ja, het is een jingleband. Er staan natuurlijk meerdere... Meerdere jingles op, meerdere versies. Ja. Ja. Dus dan heb je kans dat je nu... Oh, ja. De tubes krijgt. Dat zou best kunnen, ja. Nou, die hebben we net al gehoord. Excuse me! Nee, nog een keer, excuse me. We're here! Wat sneller doorheen. Ja, heel goed. Excuse me! Mooi. General DBS is tracking 300 inbound Soviet ICBMs. Flush the bombers, get the subs in launch mode. We are at DEFCON 1. Zijn er misschien van die filmfragmenten of zo? Initial attack profile is a full-scale Soviet strike. We have a Soviet submarine launch detection. Let's go into a launch mode. Close up. Ja, dit komt uit War Games. War Games, ja. De film, ja. Het is een beetje een vage band dit. Oké. Okay. Ja, nee, maar ja. Het is heel leuk. Komt voor in het archief. Ja. Het komt allemaal voor in het archief, dus ja. Ik wil nog één bonusje wil ik ter sprake brengen. Oh. Daar hebben wij toch ook zo ongelooflijk veel ergernis en lol om gehad. Die moeten we nog even bespreken, Jeroen. Postbus 51. Ai. Aha! Ja, Postbus 51. Jullie hebben daar een spotje voor gemaakt. Ja, zal ik hem even laten zien? Oh ja. Ja, vind ik een goede bonus. Spotje van de Postbus 51, ja. Wat doe je nu je van school afgaat? Je wilt aan de slag en zoekt raad en daad. Moet je eerst nog een vak gaan leren? Of kun je meteen gaan solliciteren? Er is een plek, daar helpen ze je zo. Als het echte werk begint. Arbeidsbureau. Schrijf je nu in, want het echte werk begint bij het arbeidsbureau. Met het zoeken naar een baan of een vakopleiding. Een vakopleiding. Daar hebben wij nog veel lol om gehad, om die vakopleiding. Ja. Ja, dat, wij moesten dat doen en de Rijksoverheid was de onderhandelingspartner en onze toen gezamenlijke manager. Mm. Willem Dubois die heeft onderhandeld. En wij kregen ook die kleding van Naf Naf, weet je nog? Het was alles... Oh ja, Dito. Ja. Dat was helemaal van voor tot achter bedacht. Oh my god. Oh, maar die rap hebben we wel zelf gemaakt. Die rap hebben we nog, ja. Hadden zelf iets gemaakt. En dat was echt iets uit de categorie... Iemand van de Rijksoverheid denkt... Hey, rap is cool. Dus wij gaan dan even een rap schrijven. Rap is cool. Ja, daar kwam iets uit, joh. Nou, we hebben het echt gewoon... We hebben het natuurlijk, want dat was des ons... helemaal voorgelezen op de radio. Wat dan oorspronkelijk komt. Ja. Ja, er zijn dat jaar nog nooit zoveel werkelozen geweest. Toen hij werd uitgezonden. Dus ja, maar wel bizar, toch? Ik vond dit toch wel geinig... Ik heb het laatste keer langs zien komen weer. Dat je denkt, oh ja, shit, dat soort dingen. Ja. Ik zag hem ook inderdaad. Ja. Ik vind, dat moet erbij. Maar ja. Het paste bij de liedjes, maar dat was ik helemaal vergeten. Ja, wat goed is om te vertellen is dat in dat soort situaties... als je een succesvol iets doet... dan komen er heel veel dingen op je af. Heel veel aanbiedingen om dingen te doen. En in de periode dat wij dat kregen... was dat helemaal niet bon ton om daar ja tegen te zeggen. Hmm. Sowieso konden er gewoon heel veel dingen niet... omdat we publieke omroep waren. Ja. Maar een van de weinige dingen wat dan wel kon... dat was iets van de overheid. En dat was dan Postbus 51. Ja. En die waren naar ons toegekomen. En wij hadden toen, wat ik kan herinneren... in onze grenzeloze wijsheid geroepen... maar we willen wel totale controle hebben. En dat vonden ze goed. Dat totale controle, nou, dat viel wel een beetje tegen. Maar er was wel een hele coole reclamegast, weet je nog? Die gozer met de witte t-shirt. En die, ik weet niet meer hoe die heette, maar daar hadden we echt wel een klik mee. Ja, die heeft ons wel echt geholpen. Ja, want al die dienaren eromheen, dat was niet makkelijk. Ja. Maar wel een hoop lol gehad. En ik weet ook wel dat wij iets hadden van... dat moeten we niet doen. Dat vertelde Willem Dubois wat we eraan konden verdienen. Principieel als ik toen al was. Tuurlijk gaan we dit doen. Gaan we dit doen? Nee, tuurlijk. Ja. Ja. Ja, ja.
Zeker. Leuk. Nou, die als klein toegifje erbij. Ja. En natuurlijk de hamvraag tot slot van deze podcast. Komt er ooit nog eens een reguliere Stenders en Van Inkel of nog een reunie als uitzending? Nou, ja, het lijkt er niet op. Maar je weet het nooit. Niets is zo onvoorspelbaar. Wat in ieder geval heel leuk is van deze podcast, is om te merken dat we nog steeds wel een chemie hebben en een klik. Ja. Dus dat werkt nog. He, om je een voorbeeld te noemen, ze vragen ook wel eens naar wat betreft Adam Curry. Voor wat betreft Curry en Van Inkel. En ik ben er heilig van overtuigd dat dat niet meer werkt. Omdat hij op zo'n andere plek in zijn leven zit en een hele andere beleving heeft, een andere kijk op de wereld. Als hij begint over complotten, ja, dan haak ik meteen af. Dan ben ik meteen weg. Mm-hmm. Ik denk niet dat dat ooit nog kan werken. Hoewel ik hem nog steeds hartstikke lief vind en een goede vriend van me is. Dat gaat niet meer werken. Maar met Rob, die ook hartstikke lief is en ook een goede vriend van me is, voor alle duidelijkheid, denk ik dat dat nog wel eens zou kunnen werken. Oké. Okay. Ja. Maar zeg maar die veranderingen die je zeg maar in die reunie-uitzending, want je zei net in Radio 5 kwam je zeg maar een. Ja. Stond er een andere Rob tegen naast je. Hoe denk je dat dat dan. Denk je dat dan inderdaad nog zou werken dan? Ja. Of gewoon vanwege die chemie. Ja. Ik zou dan wel graag hebben dat hij de techniek doet. Nou, dat nee. Nee, maar dat is een goede vraag. Dan voel ik me net als jou van. ik ga niet met je. Ja, precies. Ja. Nee, maar het is een goede vraag, want dat zou natuurlijk kunnen. Maar gelukkig zijn we het allebei ontwikkeld. Ja. Doorontwikkeld, zullen we zeggen. En, dus ik denk dat het in dat opzicht zou het zeker kunnen. Ja. Als Rob maar de techniek doet. Ja, krijg je wel een heel ander programma. Ja, van mij is selectie er heel dan. Ja, is goed. Okay. Mogen we nou naar huisje toe? Want je hebt je replica wel erg ver weggelegd, hè? Dat weet je. Ja, we moeten ook weer terug. Maar het was hartstikke leuk. Dankjewel voor de gastvrijheid. Jullie bedankt voor de komst. Echt ontzettend bedankt. Super ook dit initiatief, hè, van deze studio. Dat hoor je misschien niet aan de podcast, maar wat hier technisch allemaal. Hoe lang heb je met je soldeerbout in de hand hier in deze ruimte gezeten? Nou, hier niet, niet extreem veel. Dat was nog in de oude locatie. Okay. Maar het merendeel is. Kijk, want ik zat natuurlijk toen in China. Ik was 3 keer per jaar 2 weken in Nederland. Dus in die 2 weken was ik ook hier. Ja, ging je hier solderen. Ja. En alle dozen uitpakken van de spullen die we besteld hadden op eBay en alles. Oh ja. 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 Dus ik heb hier heel veel tijd in gestoken. Ja. Maar Joris zeker ook. Joris heeft echt. In alle details het meubel helemaal ontworpen. En, kunnen wij een bestelling doen? Zeker. Voor nog zo'n studio, maar dan bij Rob thuis. Ja. u zeg maar. Ja. Ja. Nee, hoor, dankjewel. Ja. Voor de gastvrijheid. Super. Jullie ontzettend bedankt. Ja. Dit was de podcast VOO Studio 3 met onze gasten Stenders en Van Inkel. Deze podcast kwam tot stand met medewerking van Jeroen Van Inkel, Rob Stenders, Joris Strootman, Niels Zak, Gerard Ekdom, Onno van Radio en TV Verzamelaar en Dennis van Benten.